En het is Vredemiddag. Welkom bij Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Waar het gezellig druk is in uw eigen studio. Ligt jij bij me? En van welke squallen ben je? Welke school ben je? Kinderkoepel. En waar? Leeuwarden, Heerenveen, Drachten. Waar komen jullie vandaan? Moskou, Londen? Leeuwarden. Oh, Leeuwarden. En wat gaat er dit weekend gebeuren? We gaan dansen. Oké, hartstikke mooi. Jim Gondoosje. Twee klassen zelf, dames en heren. Dat je naar de radio vaart, dan ried ik je morgen om toch snijden de verhelling op televisie te zien. En dan was gewoon de eigen dichte meigeneertje. Twee klassen hebben we hier in verband bij de opening van het culturele Ier. Een oere verlien had heel Friesland het al dien. Wij rennen een oerke achter. En we beginnen met Nienke Laverman op de achtergrond het culturele Ier. In ieder geval in Noorderwiel live opening. We doen verder. We hadden de band Skeffer hier in de studio. Ze hebben een prachtig album uit. Leslie Eckel te gast. Toen stonden ze live in de AVAS in Amsterdam. En dan zullen ze hun album zo goed mogelijk nog even spelen van een beetje. Shooter Sieberijn, hetzelfde verhaal, mooi album uit. Zullen je live optreden. Jan Kobus Seuninger had een prachtig album maken. Met veskes van, of in ieder geval gedichten van Simon Vestdijk. Dus we gaan een heel soort van een beetje te dwaaien. En last but not least, Boeloeklat, jazzman, trof Marcel Kaptein van Ten Sharp. Ooit in de studio van Noorderwien. En treden zijn werk met je beiden op. En we hebben uw eigen vlogger, Dirk. Dirk, alles goed, jongen? Ja, lekker, ja. Hast de hoen uitletten? Ja. Ja, ik kreeg een mooie mail van de Kommeroor, maar ik moet eerst de hoen nog uitlezen. Wat voor hoen hast nog? En een soort van een erbij, maar ik pas erop, ja, dus... Het is net in eigen. Nee, maar ik ben nog heel vertrouwd met en Juste trouwens een hele mooie vlog maken met Regina, Ja. dus zit ik op Facebook, dat is hartstikke leuk. En komende 2 weken niet van 3 keer een show met mijn muziek dus heel tof, ja. Ik heb straks zo praten. Hast je al wat beelden voor de band maken of niet? Ik ga al beelden van de kinderkoepel maken, ja. Ja, prachtig man. Jongen de band, dans in de band. Ach, het wordt heel gezellig van een beetje. En we hebben Ariana de Groot erbij. Ken je die wel, jongens? Ariana Grande. I was a liar, I gave into the fire. I know I should have fought it, at least I'm being honest. Feel like a failure, cause I know that I failed you. I should have done you better, cause you don't wanna lie. And I know, and I know, and I know she gives you everything, but boy, I couldn't give it to you.
Ariana Grande. We draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Ja, ik moet een beetje geniezen, dames en heren, want ik zit nog in een prachtig beeld te zien. Lezen zeker een banners fufje, mooi in zwart kleid, met het logo van de culturele haatstijl op hun boek. Lezen al hier als versteend op een groen hier. Als je het beeld behaart kind via internet of televisie, dan show je het wel. Met ons van de radio. Wat een prachtige beeld. Juf Nanette ook, hè? Ja, ik ben juf Nanette, klopt. Ja. Du bent de drill agent van deze groep? Ik ben de drill agent en ik ben de dansdocent van Dance Up. Ja. En met de kinderen van de kinderkoepelgroep 6 heb ik een dans met ze samen bedacht op Seizoeren Thuis. Ja. Dus daar hebben we heel veel zin in om het te laten zien. Ja, we zijn wat let, want alle squalen, of tenminste een heel soort squalen in Friesland. Ik meen zo'n 34, 40 in totaal. Die had om 12 uur al die. Nou, ik heb hem Safir kregen. Hij met al die om 12 uur? Nee, toen win je hem onderwijs, denk ik. Ja, dan waren we onderweg, ja. Maar het filmpje is gemaakt, hè. Dus dat is nu in de ether. Die staat al online? Die staat al online, ja. Nou, deze wil ik online, ha. Ja. Ik kan ze moeilijk al je voorstellen. Ik dacht, gewoon even een peer met je laten. Hoe is het toe? Kevin. Hoe heet jij? Justin. Hoe heet jij? Sam. Oké, nog een paar meiden. Hoe heet jij? Arnie. Oké. En Chantal. Camilla. Okay. Roxanne. Leuk jullie er zijn. Laat even horen wie jullie zijn. Nou, wat is natuurlijk het gebeuren? Morgen de opening van de culturele haatstijl. We hadden er heel lang hoorn. We hadden er heel lang op wachten, maar morgen is dan de officiële opening. Nienke Laverman zal morgen onder koninklijk toezicht dat prachtige nummer Seizoeren Thuis doen. Er is een mooie clip van maken. Daar hebben we laatst de primeur van hoorn in dit programma. Maar ja, wij willen echt maar die band. Het is toch prachtig klossen het feestje vieren, hè? Nou, zeker weten. En het is een prachtig liedje. Ja. En het laat ook zien van, nou ja, word wakker en ga vliegen. Ga erop uit. Want ja, in Friesland straks hebben we nog meer te beleven, hè? Want er valt zoveel te ontdekken en helemaal natuurlijk. Ljouwert broest. Ja, precies. Ik kan het niet beter zeggen. Okay. Zullen we maar los? We gaan los. Dames en heren, we jaren ze snel dan en vooral prachtig mooi. Ja, geef me lezen. Komt-ie! Seizoeren Thuis. Kom die nest uit, jongen. Het nest warm van verliezen. Skoor die op de gardinen. Spring eruit de dag is nacht. Yes, de klokken. De toekomst roept om daar. Just erachterop, haast altijd genuine, waar die zelfs op mij te vinden, vleen in eigen schaat voorbij en fluit je dijven naar. En kloppen ze jongen, ze jongen. Zinnen voor die schijnen. Ja, de vogelsdop is vrij. Veel de groen, veel die boom. Voor altijd verpoen daar. En de klokken, ze jongen, ze jongen voor u. Zij zo de tuur. Seizoeren Thuis. En de klokken, ze jongen, voor u. Vlinder wat in jongen. En vertel mij, was toen net wist. En ik volg je, voor je. Van waar stond er in wist. Want ik ken die, in mij mooi. In die dromen, nooit wees toch nog net best. Zet in Toskninen naar je tijd, zet in Toskninen naar je tijd.
Elke verwaast juster wies, maar de kleuren weer verwasken. Zet in tosken in een naaie team. Zet in tosken in een naaie team. En vertel mij waar de jongen best en ik zie dat het goed is. Dat is mij al aan je bloed. Dat is mij al aan je bloed. Ik wil weten wat in weer is. Waar stal je nog meer is? Als het alle dagen stil is, dan stal het alle stil is. Om te vlinnen, om te vlinnen, om te vlinnen, om te vlinnen. Wauw, fantastisch. Geweldig beeld en ze zong direct nog bij. Nee, Twaan hadden we nog een squallier te gast. En die zullen nog volle meer meisje jongen Jim dienen. Maar dit zag er fantastisch uit. Wie zou een beetje tevreden? Ja. Had je lang oefenen? Ja. Ja, hè? Ja, juf kwam al heel gauw met dit idee. Ja. Ja. En wat vond je nou het moeilijkste onderdeel? Of de hele dans? Ja. Ja. En dan moet je ook nog zingen. Ja. Vergeet je de tekst dan wel eens of valt dat mee? Dat valt wel mee. Dat was in het Fries, hè? Ja. Ja, mooi, hè? Hoe vond jij dat het ging? Goed? Ja? Tevreden? Ja. Precies zoals jullie het hadden geoefend? Jawel. Oké. Hey, en jullie hebben nu ook een filmpje op YouTube, begrijp ik? Ja. Waar hebben jullie dat opgenomen? Op school of op een andere locatie? Op school? Oké. Spannend, hoor. Ja. Nou, dit zit erop. Dankjewel allemaal. Oh, ja. Applaus voor jezelf! Ik ga nog even naar juf Nanette. Beetje tevreden, juf? Ja, super. Het zijn superleuke kinderen om mee te dansen. En het is natuurlijk helemaal fantastisch om in het Fries te zingen. Hè? Ja, dat is leuk, hè? Want ja, dat zijn we natuurlijk ook niet met z'n allen gewend. Nee. Maar het ging hartstikke leuk. Ja, ik ben heel trots op ze. En knap, we moesten echt improviseren, want het is een liedse studio. Ja. Dus we moesten van de vorige even zien hoe altijd al je koert zo. Ja, dat is altijd eventjes een beetje behelpen. Het was op het randje, maar volgens mij kon het wel. Het kon prima. Het ging hartstikke goed. Ja. We gaan het uploaden. Hartstikke mooi. Dankjewel. Ja, je ook. Okay. Ja. Goed, dat weer de klas 1. Om het samen te zeggen van de kinderkoepel hier uit Ljouwdwijk. Straks na 12 hebben we nog een klasse. En dan zeggen ze echt nog Loediaan. En natuurlijk volgt weer Doornskin. We beginnen muziek draaien van Sam Smith. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no.
time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. Sam Smith draaien we deze prachtige al even van Orde weer Leiden. Heb ik fantastisch begonnen, maar je squallen band. Straks net waan geven we hem maar verder. Straks de band Skeffer, maar die ben nog even alle kabels om te ontsluiten. Kan ik voort mooi even praten met Sanne Roffel. En we kennen haar intussen al heel aardig, want onder de bar, Sanne, Jos dus. Ja. Meest Noorderwien 2015, 2016, 2017 komt er nog gewoon. Ja, die foto is onderwijs. Dat is dikke mooi. En 2018, daar best wel mee bezig, hè? Ja, klopt. Ja, 4 februari is de casting, dus iedereen kan zich nog aanmelden. Ja, nou, ondertussen wordt er even soundcheckt. Klinkt al goed, hè? Ja. Ik ga even naar Martijn. Martijn, ze luisteren nu niet naar jou. Nee, ik zeg het. Ik probeerde ze te dirigeren, maar het is een rockband. Hou maar op. Oké. Ja. Kun je aan spelen, tekst? Jongens, was alles goed? Mooi. Dan praat ik eerst nog even bij de bar, kom ik zo weer bij hem. Goed, Sanne. Nou ja, we zijn een live programma, dus alleen maar leuk. Hey, hoe is het met jou? Nou maar hier, ja. Ja, toch? Ja, hartstikke goed. Ja. Druk met de tarieus, want je leidt, nou, lees zelf maar even, je leidt een mooi kroontje. Ja, klopt. Tot 2018 werd het hier voor Miss Beauty of Friesland en Miss Teen of Friesland. En 4 februari is de casting in Drachten in het Fries Congrescentrum. Spannend. Ja, heel leuk. En we zien je nog famkes, dus iedereen kan zich nog aanmelden. Voor hoeveel keer organiseerst u dit? Vanuit 2012. Dus Een hele tijd, hè? echt al heel lang. Miss Teen of Friesland en Miss Beauty of Friesland. Lees even voor de leken, wat is het verschil? Miss Teen is voor famkes van 15 tot en met 18 hier. Ja. En de 18 plus categorie is voor de Miss Beauty of Friesland. Ja. Ik weet dat je bent maar de finalisten in ieder geval het heel fanatiek. Die moeten al je opdrachten doen. Kun je al verst een beetje vertellen wat de komende finalisten doen? Dit jaar hebben we een hele leuke activiteit. Op 8 maart gaan wij namelijk de paintballen. De paintball? Ja, en dan doen we de Miss Beauty of Friesland, Cindy van Drenthe. Oké. Dus dat wordt een hele heuse battle. Ja. Okay. Oh, dat wordt heel spannend. Hey, we doen even een liedje stukje. Straks praten we er even verder. Maar wat hast u bij die hier, hè? Ja, nou, ik hier Afke Nienke nog wat beloofd. Afke Nienke! Afke Nienke, mijn steun naartoe verlaten. Komt je nou in bij? Nou, dat wordt maat grut. Afke, ze had wat voor die. Nee. Ik weet zeker dat die past. Jongen. Ja, je hebt wel wat leef. Ja, leef. Dit is een bikini setje, hè? Ja. Ik ga net zoveel stoffen dit niet. Nou, wat leef. De Friese vlag of afknikken? Ja, super toch? Ja, nou, ik draag hem heus wel, hè? Ja. Maar de finalisten, ja. Ja, dag. Nou, dat denk ik net. Best mooi. Nee, maar ik vind het heel lief. Ja, super de puper. Dank u wel. Ja, lief. Nou, ik draag hem wel eens met je net. Goed zo. Oh, die had mooi te pakken. Ja, nou ja, de belofte maakt schuld, hè? Ja. We gaan praten straks verder over wat de bedoeling is, de opdrachten. Je hebt de paintball, maar je hebt heel grif meer voor de dameskleren steen. We praten straks verder. Sanne Roffel van Miss Beauty of Friesland. Jos, hoi! Hey, goeie. Willem, jongen. Nou, het klonk kloten, Jerk. Ja, heel erg. Ja. Ik vond het wel goed klinken, maar... ja, natuurlijk. Ja. Al weet de drummer een beetje de zeur van de band of zo? Ja. Best wel, ja. Dag Mark. Nou ja, het is wel een dingetje trouwens. Mark die had na het dat we hier wijken hadden al je hapjes en wijntjes. Maar ja, Willem, er is van hard uitnodigen. Maar ik ken het. Ik ben kijk stap maar ook en ik ben aan het exploderen. Zoals ik krijg een buurtje. Ik mag naar werken weer zo, dus leuk hè. Zullen we een live nummer doen? Ja, in totaal. Ik ben er absoluut voor. Mooi dat we er binnen in verband met het album. Straks praten we er weer verder over. Leuk in ieder geval om hier in bed gast te gaan. De band Skeffer!
going down today. A major town is going down, round on. And we don't want you here to stay. I don't know why you freaked out. I don't know why you freaked out. I don't know about these dead old towns. Stop you from stealing, kick you out of a town. I don't know what and why you taking, but I know you're evil and I know we will pay you back today. I wanna rock. I wanna rock. A major town is going down today. A major town is going down, round on. And we don't want you here to stay. I don't know why you freaked out. I don't know why you freaked out. I don't know about this dead old town. Yeah, yeah. Heerlijke band. En ze heet natuurlijk Skeffer. Dead or Alive is het album. En straks meer daarover. We praten, maar gelukkig spelen ze nog een live nummers. Dus wat dat allemaal langer. Dan ben we alleen maar blieb mij. Als is dus terug mij Noorderby Live. Nu bij Plus, vers veiling. Goed eten voor veilingprijzen. Zoals Plus Kies en Mix vers gesneden fruit 2 bakken, 1 plus 1 gratis. Of Plus kabeljauwfilet 260 gram van €5,99 afgeslagen op slechts €2,99. Plus, goed eten, daar houden we van. Ook op plus.nl. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Ga voor de betere badkamer inclusief vakkundige installatie naar Sanidroom. En maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer. Voordeeluitjes.nl. Er is lekker tussenuit? Ga dan eerst naar voordeeluitjes.nl. De leukste en voordeligste hotels en vakantieparken. Voordeeluitjes.nl. Niet voor niets, kampioen in arrangementen. Voordeeluitjes.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Hotelrestaurant Victoria aan de kust. 3 dagen €65. Voordeeluitjes.nl. Fris, fruitig of verleidelijk? Ga naar Trekpleister. Want met de intensieve verzorging en reiniging van Nivea vind je altijd een product dat bij jou past. Nu alles van Nivea, 1 plus 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Vol vertrouwen introduceert Volkswagen de T-Roc. Het stoere broertje van de Tiguan. Een compleet nieuw SUV-model met de grootste kofferbakruimte in zijn klasse. En dankzij zijn digitale dashboard met onder andere navigatie kan je erop vertrouwen dat je altijd goed rijdt. En als je daar geen vertrouwen van krijgt, dan doet de prijs dat wel. Want je rijdt al een nieuwe T-Roc vanaf €26.550. Ga naar Volkswagen.nl. Voor een nieuwe Volkswagen ga je natuurlijk naar Autoland van den Brug in Drachten, Heerenveen en Sneek. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is dus terug met Noorderwien live. Met natuurlijk een optreden onder oren van Sjoerd en Sieberijn en Skeffer. Maar eerst het nieuws met Dieter Seijers.
Het jaar van Ljouwert Friesland Culturele Haardstad 2018 gaat het echt los op de eerste van de 2 grote openingsdagen. Een van de programmapunten van Joet bin die 100 een squalband die het lied van Nienke Laverman jongen. Dat speciaal voor de gelegenheid skreun is. 6 uur thuis hiet het. Een van de squalen die het mij docht is de Mierskip in Boetenpost. Nevens directeur Reini Kas moest er wel goed op oefenen worden op dat lied. Ja, het wie een dreig nummer, hè. Ze hebben goed oefenen. Sommige banden die hebben vanmorgen nog even echt aan de gang geweest. Zelfs juster jong thuis heb je nog een oproep die van probeer je nog eventjes goed even de zang erin te krijgen. Nou, ze doen het fantastisch, echt weer. PostNL begint stakkelmannen met het voortheljen van brievenbussen in Friesland. Nu zijn er nog 833 om correct te wezen en dat worden er een dikke 600. En dat gebeurt omdat ze altijd minder broekt werden. Verslagjouwer Remco de Vries die had wel een idee hoe dat komt. Je kent eigenlijk een beetje zelf betekenen natuurlijk. We mailen meer, we appen meer, we hebben sociale media. Er wordt omraak, maar ook communiceren. En je hebt iets, stuur je een brief. Dat gebeurt volle minder vanzelfs. De stikkende bregen in de aansluitdijk bij Den Oever die is weer maken na een reparatie van haast 2 weken. En dat betekent dat het autoverkeer weer gewoon oer de bregen in en dat de bregen weer iepen in voor de skippen. Dat er stikken weer kwam toch een computerprobleem. Op 15 januari stien auto's zadwaande urenlang in de file. En sporthal Tolhuispark in Dokkum wordt van de middag officieel openen. De hal is al sinds begin januari in gebruik. Hij vervangt de jerdere sporthal De Trimmer en de gymzaal in de Hoedemakerspolder. Die weer verouderen en min sloopt. De nieuwe multifunctionele accommodatie is aan het plaatselijke zwembad bouwt. De gemeente had er goed €4,1 miljoen in stutsen. Het waar dan, belofte is beroemd, maar de zinnen kinderen erin van de middag ook bijkomen. Er zit een lietsbietje wien en het is een gratis zoan. Vannacht dan hebben we kans op Froost ondergroen. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel- en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op prestonpalace.nl. De ongezouten waarheid. We krijgen allemaal te veel zout binnen. Maar dat heb je niet door. Want het zit verstopt in alledaagse producten. Rookworst, mosterd, kant-en-klare pastasaus. Te veel zout kan je nieren onherstelbaar beschadigen. Dus, wie van zijn nieren houdt, eet minder zout. Wat weet jij over zout? Doe de zoutquiz op zoutquiz.nl. Nierstichting. Leven gaat voor. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Ontdek de nieuwe Micra, de compacte high-tech auto van Nissan en laat je verbluffen door de nieuwste technologieën. Zo is de nieuwe Nissan Micra Ace standaard voorzien van navigatie, parkeersensoren en een voordeel tot €2200. Bekijk de Nissan Micra op nissan.nl. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Bij het muzikale dwarsplein van Friesland. We gaan lekker mee het feestje. Aas is onder oren bij Sjoerd en Sieberijneren. We praten nog over Miss Teen en Miss Beauty of Friesland. Ik zal het kroontje maar net opzetten, want die verniel ik grif. En we draaien natuurlijk muziek onder oren van Bluff en Geike Amaart. Ze komt uit België en ze gaat door Zoute Landen. Niets is beter dan met jou de kou trotseren. Er zijn mensen die naar warme landen emigreren. Maar we hebben geen geld in onze koude handen. Dus we gaan maar naar je ouders in zoute landen. In zoute landen. En dan zitten we hier in het oude standhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter man. Over het hoofd zie ik de grijze wolken. Ik ben blij dat je hier bent, blij
dat we bruisen. En met vodka en met blokking tussen reddingsbanden. En dan zitten we hier in het oude standhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter en warm. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele strandhuis. Maakte me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Ik ben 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 blij dat je hier bent. En dan zitten we hier in het oude strandhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter en warm. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele strandhuis. Maakte me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. In zoute landen, in zoute landen, in zoute landen. Bluff. En een heel aardige Belgische dame. En die hier naartoe is. Zoute landen. Zilte lucht en dat soort dingen hadden ze dan in Zeeland hoor. In Friesland hebben we toen Sjoerd en Sieberijn. Maar je bent met je fjouwer niet hoort. Ja, dat was. Hi, mijn naam is Sjoerd. Nou, we zijn zo'n verleden hier eens met zijn trein verder gegaan. Zijn naam, dat is Sjoerd. Dus dat scheelt. Dan kunnen we de bandnaam gelijk houden. Ja, dat is wel aardig. De blauwe Sjoerd en Sieberijn. En Jochema is mijn kameraad Richard. Ja. En die speelt de baas momenteel met bepaalde optredens in mij. Ja. En Tietje Vlien, wie het feestje al. Hey, ik ren een beetje achter met dit programma, Leuk. Ja, jongen, ja. Maar ja, toch is dat ook druk. De koers is net eerder ontvangen. Dus ja, dan maar het samen. Dan regelen we het zo. Maar wel een nice CD uit. Meisje Twaan, Treien, Fjouwen, hoe hebben we dat doorgepakt? Nou, we hadden de CD's met zijn trein opname. En dat hadden we bij Dream Project Studios dingen niet. Ja, dat geëist vrij vlot. We spelen de nummers al een skofke. En ja, we zijn ook waren echt mijn optreden. Spretten voort momenteel. Dus ja, leuk. Heb je het echt lekker erin dus? Ja, gaat echt leuk. Ja. Mooi man. Sieberijn, hoe is het bij jou? Goed jongen. Oh, hij lijkt direct trouwens. Ja, ik hier een stenciltje. En ook even echt zien laten voor de mensen die het beeld bij hebben. Van de radio lees ik even uit dat het een prachtig mooie foto is trouwens. Dat bent in eigen hand. Sieberijn? Ik sta op de cover, hè? Oké. Op de cover van de CD, Twahan. Een beetje sepia, zwart-witte-achtige foto met een kaai daarin. Heel mooi fotografeerd. Dus met Sjoerd en Sieberijn en de titel van het album Hoorleiding van het Libben. Die sleutel is de kaai naar het Libben. Ja, het is een beetje symbolisch al hier. Hè? Dus achterkant stil ik op. Oh, maar kijk even. Oh, dit ben ik die. Even bezig voor de radio. Ik zit nou aan de hand van Sieberijn te zien. Die staan nog maar voor en achterkant. Nee, prachtig mooi. Waar die foto maken trouwens. Want ik vind het heel mooi. Ja, Angela Dekkers. Oké, hartstikke mooi man. We praten straks even verder. Zullen we eerst even noemen live dan? Ja, nee, best. Welke? Leeft in Friesland. Hoe blik je? Daar ben ik wel nieuwsgierig naar. Bij de hypening van het cultureel hier. En dan Jem idee over Friesland. Komt-ie. Sjoerd en Sieberijn. Op een mooie simmerdag, ik zeg, wat is die dan wordt? Mijn hart sloeg, zij zegt naar mij, kreeg de vrommers van de grootste stappen. Rest er op mij, oh en jongen, knipper jocht in mij. De tijd die stil, mijn lieve
De warme simmerdij liet mij jongen. Ja, liet mij razen uit mijn longen. Want doe je bij mij. Dus leefde in Friesland. Ja, leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Ja, leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. De mooiste vrouw op de brug, zeg ik last in Burgen. Dat is wat ik toch maar een beetje letter, zeg ik haar een midden. De Frieske vrouw, ze haar krijgt wat meer. Ze bent nuchter, lang en blond. Sappe rechte kreeg in mij. Jongen, ja, liet mij razen uit mijn longen. Want doe je bij mij. Dus leefde in Friesland. Leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Ja, leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Maar pak de leefde en liet haar weer net gaan. Zo de leefde, zij is tijdlees en onmisbaar in bestaan. De leefde, zij zal komen en de leefde, zij zal gaan. Maar wees net bang en haar leven liet mij. Jongen, ja, liet mij razen uit mijn longen. Want ik promise doe jest bij mij. Dus leefde in Friesland. Leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Ja, leefde in Friesland. Dus leefde in Friesland. Heerlijk, wat een lekker nummer. Meisiem Twan, Sassoenje Zus, Sjoerd en Sieberijn op de cover met twee mooie handen van deze cd. Maar ze binnen ook met z'n fjouwen van een mikje. Sjoerd, even een paar liedse citaties uit de cd. Maar vrij het stream terug mijn bloed leefde is Jaan. Leefde docht het goed, zo staat hier. Dan Dokkum, wat hebben wij het best. En nog eens even, ik viel mij zo vrij. Ik had het idee... Dat is het teksten wat lichter van aard binnen dan van je wen weer meer. Nou ja, als je groeit bepaalde trajecten groei uit, hè? Ja. Dan gooi je weer verder en dan iepen je de eigen en weer verhoren dingen in het leven. En dat is alleen maar mooi. Nee, maar dat is dus wel mooi ook in je muziek weer om te zien dus. Ja, klopt. Als het nice nog wel hoort, is het eigenlijk een hele saga hoe goed het leven mij de oren de heren ging is. Ja. Ja, maar ja, daar ben je een artiest voor, een kunstenaar toch, om dat te vertolken. Maar het voelt me op namelijk. Ja, steeds meer mensen. Ja. Maar dat is ook leuk, want dan spelen ze lekker wat vaker in feestjes en net alleen maar meer op. Hele stille plakken. Dan haast net alleen maar meer. Hoe nemen ze dat dan? Hè? Van die crematoriumkrakers om het samen te zitten. Maar dan ga je eens feestplaten. Dat is echt mooi. Maar goed, dat had ik hele mooie nummers jij erop leveren. Dus absoluut geen kritiek. Maar het is wel grappig dat die fases van hem dus werkelijk letterlijk in de muziek weer om te vinden ben. Ja, dat is het doel. Hè? Je zit nog wel een PR-nummer in die natuurlijk. Die gaan ook wel skiën, die gaan rouw. Jij trekt bij? Ja, het hele leven moet je beschermen. Ja. Dus ja. Goed zo. Welk nummer game doen nou? Dan doen we nou Tien Better Witten in. En dat is nog even in dat we weer omvallen op onze oude roots. Niks mis mee, absoluut net. Sjoerd en Sieberijn! Ik ken mij de dag nog heugen,
dat je naast mij ziet. Hier waar je willen en soms dat ik wel strijd. Zag je dat in huishouding, maar wat hier waar je het goed. En ik mis die nog zo'n soort, taal de dij van joet. Als je beter weten in, wacht je ik op een nieuwe tijd. Wacht je ik op een toekomst, waarin sto nog bestiert. Als je beter weten in, zong ik nog steeds van die. In de hoop dat sto mij eerst en van deze last bevrijst. Want ik in mij die die nog heugen, dat je naast u ziet. Wat hier waar je willen en soms dat ik wel strijd. Zag je dat in huishouding, maar wat hier waar je het goed. En neem ik mis die nog zo'n soort, onder die van joet. Als je beter weten in, wacht je ik op een nieuwe tijd. Wacht je ik op een toekomst, waarin sto nog bestiert. Als je beter weten in, zong ik nog steeds van die. In de hoop dat sto mij eerst en van deze last bevrijst. Maar eeuwig zil ik ziek je, want de die dat ik die vind. In elke uithoek van de Ierde, jat je beter weten in. En de meesken mij je leidt je, zij verkleer je mij vaak gek. Ik ging voorbij de sterren, want dan kreeg ik in gebrek. En als ik niet vinden, wat ik al die heren zocht, op een dag zal ik verdwijnen en word ik op dan het jacht. Misschien haast al die heren wel wachten, totdat ik daar van die verschien. Al die tijd in jermen diepen, tjen beter weten in. Van een album, november waar hij op presenteert. Maar je hoort dus zien horen weer. Ja, jongens, de agenda is wel eens vol. En dan moet je een gotje vinden. Maar ik ben blij dat hij er binnen. Heb je straks nog een nummer? Je wist straks, dan hebben we nog het actueelste stuk en dan hebben we het Tinder date. Oeh, ik ben benieuwd. Helemaal van deze tijd is ik het Eurosonic en Noorderslag-festival. Want Sanne Roffel, du hast een heel mooi bandje om. Voordat we over de Miss Beauty van Friesland weer praten beginnen. Best u op Eurosonic geweest? Ja, klopt. Ik heb er werken. Oké. Als technische assistent, dus in de organisatie in Oosterpoort. Oh, wat leuk, ja. Ja. Is het een leuke band, joh? Ja, heel volle. Want er speelden zo'n 64 bands. Ja. Worden heel grens, dus dat wie heftig, maar heel leuk. Ja, maar daarom hoe de talenten na. We gaan nou over Miss Beauty of Friesland 2018 hebben we hartstikke even het in oor verteld. Even heel duidelijk. De dames kennen hun nog inschreeuwen, leuk hè? Ja, dat is wel echt op het laatste moment, want 4 februari is dus de casting. Ja. Ze kunnen zich nog opjan via www.missbeautynetherlands.com of www.missfriesland.frl. Dat maak ik. Wij maken zo'n voldaan. Eigenlijk qua maten en lengtes hebben we geen eisen. Het is vooral tussen de 15 en 26 hierin. Ja. Is het door dan eerlijk voor? Dat is een discussie in de media was natuurlijk over modellen benamen. Dan is dit misschien wel wat oors. Maar is dat ook merken in dit soort wedstrijden dat je een oor idee kregen van meer dingen en dat soort zaken. Want het is heel lang west dat merken wie de norm, hè? Ja, klopt. En dan merken we aan aanmeldingen. Maar ik van u naar buiten, naar de pers en de media. Van jongens, meld je hem aan. Want het gaat net alleen nog maar om de schoonheid en de lengte en de smalle... Ja, dat gaat niet meer. Het gaat nou om
de inhoud. En nou ja, als het een beetje hersens heeft, dat is ik best belangrijk. Nou ja, maar dit soort wedstrijden verhoor ik dus wel wat van karakter, maar horen we. Ja, klopt. Ja. Goed, je hebt geen paintball hier zo toe. Ja, klopt. Wist dat zeker? Een hok vol jaloerse vrouwen en dan lijkt nog Friesen en Drenthe zien hoe hoor. Ja, dat lijkt me juist heel erg leuk. Oh, doe ik eerst onder de zijkant mooi zitten te zien. Ja. En dat is gewoon een leuk samen zijn of je hem daar ook nog een wedstrijd van mij zien dat ik nog een van de professies winnen kan? Ik denk dat dat wel gebeuren gaat. Ja. En ik heb ook wel een indruk wie ik dan gaat winnen. Ja, hè? Ja, Friesland toch? Ja, natuurlijk. Ja. Maar wat voor uitdagingen krijgen ze dit keer al? Ja? Want ik weet, zo volgens mij moesten de vakinieren moesten er vlogs en blogs en weet ik wel iemand net komen. Ja, klopt, dat ik. En ze krijgen catwalk training, maar ze krijgen ik media training dus. En presenteertrainingen. Nou ja, sommige door dan nou nog net echt iets te sissen, maar meestal om zich heen. Maar altijd naar oude renners is ik wel, wat heb je hem ervan geleerd? Nou, ik door nou voor de klasse te staan. Ik door nou mezelf te presenteren. Of ik door als iemand afvallen begroen gooit, dan door ik daar wat van te sissen. Ja. Dus daar gaat het mij eigenlijk vooral om. Hoeveel veranders binnen? Want was al zei, begin februari is dan de eerste casting om het zo maar zo te drukken. En dan? Wat gebeurt er dan? Hoeveel rondes komen er dan? Het is eigenlijk, na de casting is het 1 ronde en dan gaan er 36 famkes terug. Ja. En nou ja, dan komen we 23 februari, komen je weer natuurlijk en mij allemaal. En dan op 8 maart is de finale. Ja. En dan gaan er 3 winnaar. Ik ben heel benieuwd. Ja. Nou goed, dan komt er ook weer een Miss Noorderwien, hoop ik. Hebben we dat regelen bij deze? Ja, zeker. Ja? Zeker. Oh, super. Nogmaals, het is nog heel kwadij, maar best een jonge dame en voldost in ieder geval de leeftijd. Want wat haast een maximale leeftijd of net? 26. Ja, dat is echt een jong, minimale leeftijd? 15. 15 dus. Kist je nog op jou via? www.missbeautynetherlands.com. Sanne Rolf, Tiegetank. En ik show die de trein van de. Zeker, leuk. Heel zo, dames en heren. Ja. Gert, ben je er ook bij? Nou, als jij me uitnodigt, dan kom ik mee. Bij deze, jongen. Hartstikke mooi. Dankjewel. Goed, ik ga naar de Tinder date. Waar vind je beiden? Waar jouw teksten nu leest? Nou ja, maar de wie in nu de nice kring. Die wie een prut. Ja. Die wie een prut aan Tinder in. Ja. Als ze 10 jongens we aan het oefenen werden, dan ging de eerste 20 minuten geen ijzer op zijn avonturen. Nee. Ja, serieus. En toen gingen we een heel leuk riffje en toen zei ik te Siep, we moeten het nou zo gaan. Dan zei Siep, die Tinder dates. Ja. En is het een vriend van jou? Nee. Nee, hè? Nee. Nee, komen we net eerlijk vooruit. Nee. Jims jongen er maar hoor. Sjoerd is Brein en de Tinder dates. Is al vogelvrij, ja jongens, zil ik naar grens. Ik ga op het telefoon west en ik ga een Tinder date. Ja, verliezen weekend, doe wie ik al iets net. Ik hier een leuke jongen, maar dat vrome dat wie niks. Tinder date. Wie vakker hier uit naar Friesland, lekker snel en echt dichtbij. Net te volle gedonder, nee, want dat past net bij mij. Maar ik ga wat netjes krijgen, als ze daar een stik op zien. Oh, zil ik jong naar balzen toe, of zil ik jong naar steens. Tinder date. Ik liet mij wel sturen. Oh, Tinder neemt bij mij. Ben ik jong bij Glasgow of ben ik jong bij Dij? De nacht die molen die neemt. En onkomende vreed, maar weer een Tinder date. De ene is al 30 en had een keppelband. De oren nog geen 20, maar had ergens ze steen wat vreemd. Ja, ik ben gek op groene heren, bruin en blauw is echt oké. Ik neem die sa als biskot ABC op dubbel D. Tinder date.
vrouw. En uit het zoen ha ik haar maar lijkt. Maar dat vroom is, dat is trouw. Man, maar zij had mij naar joch zwijgt. Dat we haar een leuke nacht hoort. Oh, Willem het Gion. Je van mijn boer maar een geheimke. Maar mijn boerjonkje is mijn zoon. De nacht, die molen, die neemt. En onkomende vreed, maar weer een tinderdee. Ja, ja, de nacht, die molen, die neemt. En onkomende vreed, maar weer een tinderdee. Prachtige tekst van Sjoerd en Sieberijn Tinderdate. De handleiding van het Lim is het album. En dit is een van de nummers die erop staat. Het is wel toevallig werden, maar de tekst zit net in dit boekje. Ja, wees wel. Net te controleren, toch? Ja, maar is maar goed, nee? Ja, ik ga maar terug. Ik kom net vinden. Nee, hij zit erin. Alles staat erin. Goed. Nou, dat is goed nijlezen. Dan weet je met waar van de fjouwer het weer. Nou goed. Jongens, dankjewel. Ik vond het hartstikke mooi. Dwaan dan mijn nieuw materiaal dus. Nou ja, we komen het vooral investeren op het spelen. Er wordt theatertoertjes met verhalen en muziek. We staan, dat mochten we weer ook melden. We staan bij iPop. En we hadden zo'n april een show in Piepegeel in Broeksterwoud. Eerst nog wat huiskamerconcerten, brulaften. Dus ja, leuk. Vooral zo doorgaan. Ja, nou dat vind ik echt. Jongens, en vooral net stopje, maar trok je mijn mooie vestjes. En dan hebben wij ook weer mooie gasten in de studio. Zo werkt het in het leven. Zo, is Sieberijn dus. En via Facebook, nevens mij wat meer informatie te vinden. Mochten ze de cd nog hebben. Ja, sjoerdsteegstra.nl. Dat is een site waar ik helemaal vanuit de Angela Dekens. Dus die vind ik hartstikke mooi. Up-to-date. Tot de volgende keer. En dank u wel. Op iPop dus. Dit kwartet. En wij gaan straks terug met deel 2 van Noorderwind Live. Het is deze weken niet zomaar Lidl. Het is Super Lidl! Met superveel aanbiedingen. Zoals voordeelpak keukenpapier. 8 rollen voor maar €2,99. Of voordeelzak gedroogde cranberries. 250 gram voor maar €1,39. Super! Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Hoe vaak moet u 's nachts naar het toilet? Vaker dan 2 keer? Dan heeft dit vast effect op uw eigen nachtrust en misschien die van uw partner. Bij mannen is de oorzaak van deze plasklachten vaak een goedaardige prostaatvergroting. Dit is meestal niet ernstig, maar wel heel vervelend. Avogel Prostaforsmet vermindert plasproblemen als gevolg van een prostaatvergroting. Het is op basis van sabal en 100% natuurlijk. Benieuwd of Avogel Prostaforsmet u kan helpen? Doe dan de prostaattest op avogel.nl. Traditioneel kruidengeneesmiddel bij vastgestelde goedaardige prostaatvergroting. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Super Lidl met verse Italiaanse pasta's. 450 gram voor maar €2,79. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Het is nu opruiming. Kom dus gezellig een dagje korting shoppen. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Super Lidl met verse bokgroenten. 400 gram voor maar €1,29. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Wouter Walgemoed met het RWS Journaal. De zaak Savannah loopt vertraging op. De verdachte van 17 uit Den Bosch wordt op verzoek van de kliniek langer geobserveerd. Ook wil het Openbaar Ministerie volgens RTV Utrecht extra getuigen oproepen. Het bleek vandaag tijdens de proforma-zitting. In april gaat de zaak verder. De 14-jarige Savannah werd vorig jaar juni om het leven gebracht. Haar lichaam werd gevonden op een industrieterrein in Bunschoten. Berichten dat Nederland alarm heeft geslagen over Russische hackaanvallen tijdens de Amerikaanse presidentsverkiezingen zijn alleen maar olie op het vuur van de anti-Russische hysterie. Dat zegt de persvoorlichter van president Poetin. Nieuwsuur en de Volkskrant onthulden gisteren dat de Nederlandse veiligheidsdiensten de FBI informatie hebben gegeven over Russische hackers.
Het TT-circuit van Assen heeft een positieve beoordeling gekregen van de FIA race-directeur. Volgens de organisatie in Assen is dat een belangrijke stap om de Formule 1 terug te krijgen naar Nederland. De race-directeur zei dat hij erg onder de indruk is van het parcours. Maar het circuit moet nog wel enkele noodzakelijke aanpassingen doen om de veiligheid te verbeteren. De kosten daarvoor worden geschat op €2 miljoen. Het AMC in Amsterdam zet een biobank op met weefsel van foetussen. Medici kunnen zo beter onderzoek doen naar de werking van genen en de ontwikkeling van organen. Voor zover bekend is deze biobank wereldwijd de eerste in zijn soort. Het Amsterdamse ziekenhuis gaat ouders actief benaderen om materiaal af te staan als ze hun kind zijn kwijtgeraakt door een afgebroken zwangerschap of doordat het kind dood is geboren. Dankzij de biobank kan bijvoorbeeld worden onderzocht waarom het ene kind met Down-syndroom wel een hartafwijking krijgt en het andere niet. Het weer nog. In de oostelijke helft van het land is het bewolkt. In het westen is er vanmiddag nog kans op wat zon. Het blijft grotendeels droog en is ongeveer 8 graden. Morgen eerst wat zon, later vanuit het noordwesten regen. Zondag bewolkt, af en toe wat regen. En dan wordt het erg zacht, maximaal 11 graden. Dit was het NWS Journaal. Inverkoop, uitverkoop. Alleen deze maand inverkoop, uitverkoop bij Hyundai. Met €1000 extra inruilvoordeel voor je huidige auto en tot €2000 voorraadvoordeel. Taxeer je auto op Hyundai.nl. Ziet u ook zoveel Hyundai's de laatste tijd? Verlengen of overstappen? Iedereen is welkom bij Phonehouse. En combineer je een Vodafone-abonnement met Ziggo, dan ontvang je non-stop gratis extra's zoals dubbele data en €5 korting. Kom naar Phonehouse Wolvenga of een van de andere winkels in Friesland. Kijk op phonehouse.nl. Wilt u sms'en met uw kleinkind? WhatsAppen of Snapchatten? Foto's maken en video's bewerken of liever video's maken en foto's bewerken? Facebooken, faceswappen, facetimen, kokorellen met uw tablet, winkelen met uw laptop? Op vakantie met de e-reader, parkeren met uw smartphone? Of gewoon veilig uw computer updaten? Het leven wordt een stuk leuker als u een beetje digitaal fit bent. En SeniorWeb helpt u daar graag bij. Kijk op seniorweb.nl. Voor het beste make-up advies ga je naar Easy Paris Excel. En ook voor de beste acties. Nu 25% korting bij aankoop van 2 make-up producten. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent via de radio, televisie of internet. Op alle mogelijke manieren wat te vieren. Straks onder oren met Boelo Klat en Marcel Kaptein. Prachtig mooie muziek. En dat zijn ze jong in Kwaaien ook nog live ten gehoor brengen. Maar straks eerst bij u hier in de studio. En ik ga weer een klos in de studio. Let je bij me? Van welke squallen en waarom, dat vertel ik je straks. Het had alles te krijgen met het prachtige openingslied van Nienke Laverman. Moon zal dat in Ljouwert klinken bij de opening van het culturele hier. En wij doen het van de Miguel. Dus mij een squalle die heel bedoeld had om goed te jongen. Aan goed zuiver jongens. Ja, kom goed. Tuurlijk, de band Skeffer. En we praten straks met Gerrit Breedler. Nieuwe cd uit en die presenteert er jong. Waar en hoe, dat jij hem straks van Gerrit zelf. Wij draaien eerst muziek van Yannick en Feel the Love. Rolling down the river, my worries drown. They say that I'm a sinner, but I won't let you down. Long nights, chasing the stars till the sunrise. Out of the blue, under blue skies, I saw the shape of my heart. Every time I hear the music play, every time I hear you say my name,
When the air is filled with summer rain, I can feel the love. I can feel the love. I can feel the love. Every time I hear the music play, every time I hear you say my name, when the air is filled with summer rain, I can feel the love, I can feel the love, I can feel the love. Feel the Love en Jannik. En in de studio gaat er een enorme opluchting door de band heen. We hadden klassen. Ja, stel je me even voor, jongens. Welke squallen ben je? CBS de Bouwsteen. En waar zit die? Drachten, Jereveen, Ljouwert? De Westereen. In de Westereen? Ja. Je bent echt de waarpikker? Hey! En waar is de opperjuf van deze twee? Waar is de baas? Ben je beide de baas of niet? Nee, ik ben beide juf. Beide. Ja, beide. Ze maakt het meest beide dwang. Juf? Juliska. En Sitske. Oké. Nou, dit is wel een leuke groep, dacht ik. Hoor. Een hele leuke. Ben we heel wie is mij. Ja. Ja, natuurlijk, het leidt voor de hond. Maar waarom doe je mij het openingslied? Gewoon een leuk initiatief? Ja, dit weer een heel leuk initiatief. En we zijn van dit kennen we ook. Ja. En dus we hadden het gewoon even die met z'n allen. Ja. Bord oefenen intussen? Jazeker. Ja, zeker. Ja, absoluut. Ja. Kon je hem niet laten, maar wel of dit de eerste keer, jongens? Nou, het ging op zich wel goed. Ja, hè? Ja. Net zo'n al te moeilijke tekst dus? Nee. En het begint met zelfvertrouwen. Ja, zeker. Je begint heel goed met zelfvertrouwen. Heel goed, jongen. Nou, je hebt hier een song en je hebt een dansje en je zult er prachtig uit die t-shirts. Ga je hem die zelf maken? Ja. Oké. Nee. Waar het is ze maken dan? Juf. Oh, juf. Juf redt hoor al mij. Goed. Ben je hem er klaar voor? Ja! Kijk je hem dus aankondigen morgen? Ja? Ja? Hij maakt een dirigent of red je hem zelf? Of je bent hem zelf, oké. Live in Orwin, zij zoeren thuis. Kom die nest uit, jongen. Het nest van Verline. Skoor die op de gardine. Spring eruit de dag is naai. Yes, de klokken. De taak komt erop om bij. Mooi just erachterop. Hij staat iets in een winnie. Waar die zelfs op mij te vinden. Vlieg die eigen skaat voorbij. En fluit je. Zij zoet het thuis.
fjetten vol maar ja de kaai. Die doet er al wat van fine, met de zinnen voor die schine. Ja, de vogelsdorp is vrij. Veel de groen, veel die boom, voor altijd verpoeneld daar. En de morgen, ze sjoelen voor u. Zij zo de thuis, zij zo de thuis. En de morgen, ze sjoelen voor u. Vlinder wat in die jongen. En vertel mij, was het al net wist. En ik volg je, vergist. Van waar stoot er in wist. Want ik ken die, neem mij mee. In die dromen, nooit best of nog net best. Zet die oortjes in, naar je deur. Zet die oortjes in, naar je deur. Alles komt misschien is die de bonken vast. Just er wees maar de kleuren weer verwasken. Zet in tosken en naar je deur. Zet in tosken en naar je deur. Vertel mij waar de jood is en ik zie dat het goed is. Dat is mij al in bloed. Dat is mij al in bloed. Ik wil weten wat in deel is. Waar sta je nog mee? Is dat het alles stil is? Dat het alles stil is om te vliegen. Om te vliegen. Om te vliegen. Om te vliegen. Fantastisch. Geweldig. Wat een feest hier in de studio. Terug applaus. Ze komen al in de wedstrijd en ze zong mij en ze dansen mij. En we zetten alles ook nog online en snijden morgen. Als je het nou al in de radio had, dan maak je het vooral in waarom zien. Of youtube.com/Noorderwien. Morgen zit de compilatie erop. En dan kun je hem zelf zien. Nou, beetje tevreden? Ja hoor. Is er een beetje bij van? Is bot zenuwachtig? Pizza. Want je haalt al een filmopname, toch of net? Ja. En die staat al volgens mij op YouTube, of net? Nee. Had je even het vergeten up te loaden? Ja, want we moesten net nog gauw maatje voor de voortgang. Oh. Wie we haastwerk? Ja. Heden. Heel grapje. Dankjewel en applaus voor hem zo! Culturele haardstad, leeft het wat in de wedstrijd? Daar zwaarden we voor. Ja, hè? Ja, daar zwaarden we mij zo voor. Ja, dat is wel een mooi begin, zei hè? Ja, toch? Ja, en daarnaast nog het Songfestival van de band. Wie zet er nog terug? Goed zo. Kom maar goed, dankjewel voor de komst. Ja, nou, graag die. Hartstikke super. Te gek, neem de win. Tot de volgende keer. En blijf oefenen en klonk hartstikke mooi. Ja! Wij draaien muziek van Script en Rain. Can't shake the thunder from last night. You left with no warning and took the summer from my life. I gave you my everything, now my world it don't seem right. Can we just go back to being us again? Cause when I'm sitting in the bar, all the lovers with umbrellas always pass me by. It's like I'm living in the dark and my heart's turned cold since you left my life. And no matter where I go, girl, I know if I'm alone, there ain't no blue sky. I don't know what I'm doing wrong. Cause baby, when you're gone, all it does is rain, rain, rain down on me. Each drop is pain, pain, pain. When you leave, it's such a shame. We fucked it up, you and me. Cause baby, when you're gone, all it does is rain. And it feels like shelter here in the arms of someone new. But I'd rather be there under the covers just with you. Oh, cause you were my everything. Now I don't know what to do. Oh, I'm caught
is pain, pain, pain when you leave. It's such a shame. We fucked it up, you and me. 'Cause baby, when you're gone, all it does is rain. And it feels like with umbrellas always pass me by. It's like I'm living in the dark and my heart's turned cold since you left my life. And no matter where I go, I know if I'm alone there'll be no blue sky. I don't know what I'm doing wrong. Baby, when you're gone, all it does is rain, rain, rain down on me. Each drop is pain, pain, pain when you leave. It's such a shame. Ja, nee, eerst wat. Script en Rain. Wonderbaar, 2 gasten. De ene is hartstikke, nou, een beetje groter dan mij. Was 3 koppen groter dan mij, maar de beste staat is onverwend. En dat staat alles te krijgen met een album van Gerrit Bredler. Ja. Gerrit Bredler en zoon. Ja, klopt. Hoe is het? Hielke Bredler. Ik word net tevreden van waar is die in best, hè? Nee, dat kan je net missen. En hoe vier hast je mij weer kon dit album? Nou, ik ben wel voor Joet ben ik heel druk dwaan geweest in de kerken. Prettig slopen wel. Okay. Maar wel heel leuk werk. Ja, hast je de kerken sloopt? Nee, de kerken net, ja, maar er waren wat mankementjes, dus dat ga ik even oplossen. Ja, executive producer nemen ze dat ook, hè? Oh ja, nou ja. Dat is een mooie titel. Dus ik dat wel wezen. Ik denk dat hij er wel heel grutske wordt. Gerrit, leuk dat je er weer, jongen. Van de week wist hij bij de collega door helemaal wat live spelen van de nieuwe plaat, Stil. Ja. We hebben hier één ding voor opvalt en ik val me voor me door in huis. Inhoudelijk is er niet zoveel veranderd. Nee, dat klopt. We horen een beetje dezelfde thema's die op dit daar ben ik wel vast klinkt, zeg maar. Dat hindert niks, dat is prima. Nee, dat vind ik. Ik ben lang dat uitzong. Waar gaat het hoe? Hoe de leefde, de lust en de deer, ongeveer. Zo is het leven een beetje, hè? Ja, precies. Ben je lang mee bezig geweest, dit album? Nou, een uur ongeveer. Ik heb met Peter van der Zwaag hebben we het opnamen in de studio. En ik heb 2 hele goede jongeressen. Die hier ook bij Skeffers staan? Ja. Karin Seggers, Ellie mee. Hoi, ja, je mee aan weer. Ja. Wat zijn nou jong ik mij door? Nee, ze kennen het. We zijn allebei de oors boekt. Ja. Dat is ja, maar ja. Je kan maar op één plak eigenlijk wijzen, nou. Goed, eigenlijk met je 12 is het album, maar hoe had je het ongepakt? Hoe schroefst toen nummers eigenlijk? Geeft dan ook met je beiden zit? Nee, dat doe ik altijd alleenig. Dat is een soort... maar er staan eigenlijk net een heel soort naaien noemers op. Want de reden van deze cd is ik een beetje dat het wie ik een beetje op fysiek van het publiek. Omdat ik een heel grote covers wil zong bij mijn optredens. Omdat gewoon mensen het Fries net verstaan. En een zong wordt het Engels en een zong wordt van Cohen of Tom Waits. En ik doe wat Ierse dingen. En ik uit het publiek kwam het fysiek van kist die net eens een keer op een cd zet. En dat is eigenlijk de reden van deze cd Stil. Ja, tweetalig, hè? Fries, Nederlands, Engels, alles. Ik vind het wel leuk als een keer even een oren mix. Hè? Ja, dat vind ik zelf ook wel leuk. Het is ook wel... Omdat ik wel meer boetende provincie speel, is het wel snoffelijk om even net altijd alles uitlezen te maken wat ik nou weer in het Fries zong. Bist toen een studio freak, maar we meestal heel graag in die studio omknoeien? Of is het eigenlijk voor het grootste parelkleed dat je überhaupt die studio inrennen? Dat gaat zo rap. Dat is eigenlijk, wie speel je het in en het is eigenlijk al clear. De first track die me meestal iets raakt. Dat is echt, het wordt het wel een ier voordat je alles bijna georganiseerd hast, maar Troon, waar hebben we er net niet zoveel werk van. Dus net de eeuwige twijfel, dat is vaak bij muzikanten. Hè? Van, ze hebben het nog een keer doen, nog een keer en net perfect of net goed. Nee, precies. Nee, dan gaat er vrij gauw trouw. Ja. Mooi, ja, het is het waard natuurlijk. Hè? In de buurtnaam of zo van die? Ja, achter de Diekbuis. Zo achter Peersers, ja. Prachtig plaatje, man. Ja. Wat ging jong doen in het kerken, die hij sloopt had? Ja. Wij hadden gewoon een concert. Ja. Een release concert heet dat in het Fries, hè? Een release concert. En het is ook al uitverkocht, dus meestal hoef ik geen moeite mee te doen. Het zit helemaal vol, groot vol. En Peter van der Zwaag, wat ik al zei, Peter Krakau en Regine Forte. Okay. En Peter werd al in een arrangement verschreven. Hij juist
de generalen gewoon. Ik vind het echt fantastisch. Ik had er nooit zin in. Is dit dan zo te genieten dan? Ja, ik vind het wel heel leuk om te al wat maatjes aan spektakel. En nou ja, als dan ik juist wat het resultaat is, nou, dat vind ik echt machtig. En wat is het decor wat meestal verwacht zich in joh? Sorry? Wat is het decor? Stiet hij voor de preekstoel of hij met een oorplak zorgt voor hem? Nou, dat is even een denkje, de preekstoel eruit halen. Oh jee! Ja. Oh, dan voor dat slopen? Nou, dat had ik dan weer net die, maar dat had een oren in die. Maar net terug in het een hele meter podium vrijkwam, dus... nou ja. Die hebben krap dus. Ja. Het ziet er hartstikke mooi uit. Ja, fantastisch man. Je hebt een hele plaat gewoon integraal doen? Ja, en dan wat orennoemers. We maken ze er een mooi feestje van. Ja, kan ik me voorstellen. Ja. Hoeveel kinderen in? 1200. Een mooie club. Ja. Dan mag ik even duidelijk wijzen, want ik ging de meest al hard in. Ik zei Nes. Dat is natuurlijk net Ameloon, maar het is ook net Bakeren. Nee, het is echt Bopperdokkum. Ja. Onder Peer's Mothergod. Ja. Dongeredeel. Net als mij is dat ik het eerste concert wat hij houdt met. Ja, dit is de kick-off. Zou ik het in gay Fries eens kennen? Kick-off concert. En daar komt een hele product meer. Ja. Je bent echt drietalig, hè? Ja. Net alleen meer op een plaat, maar ik in interviews. Dat vind ik mooi man. Goed, kom je nog een soort promotour van? Want ik jij in ieder geval de stoep iPop's. Ja, dat is weer, maar dan stink ik daar alleen nog met Peter, denk ik. Maar we hebben wel van doel omdat we het nou wel vrij theatrale ompakt houden met het verkeerpje in theaters dan bij deze. Wat is het theatrale erom? Gist verhaal vertellen of doe je dat op een andere manier? Ja, ik lul die hele roman nog vast en dus actueel en hoe de culturele haast en zo. Ja. Ik heb het nog een keer wel gehad. Ik ga net volle tijd meer. Maar goed jongen. Ik wens je in ieder geval van jonge plezier. Ik hoop die mij een aantal muzikanten in de takken van ik nog eens even hier te ontvangen. Stil, het album is uit. Ik neem gewoon via de site, Facebook, wat dan ook wel meer informatie. Info@gerritbreedler.nl. Info@gerritbreedler.nl. Nog een keer, 2 keer. Zo. Succes. En net meer slopen, hè, die tjerk? Nee, kom maar goed, ja. Ik wees ruzie mee met de ordeling, hè, zo gaat het wel. Succes, jongen, in Dongeredeel. Het is uitverkocht, dus daar kan je hem helaas naar me heen. En nogmaals, via info@gerritbreedler.nl kan je meer informatie krijgen. Oeh, zien naar je album. Dank u wel. Scheffer! Jos, ben je wakker? Ja, zeker. Ik wil nog wat live jaren. Nou, ik neem het aan. Ja, welke? Last Friend, ja. Ja, dom maar wat je. Scheffer, live in Doornwin. truth is by your side. No more teardrops. Everyone is facing down. You can see us close in time. Wake up and shine. Tomorrow. Don't cry or die. Just go. Lose your shadow and everything what brings you down, and keep your head
truth. I really won't let you down, let you down, let you down, let you down and down. I can see what you see, but I know your heart is real, and I don't know it's said and done. No more darkness, no more emptiness around. Raise your hand out, no regrets. Wake up and shine just go home. I really would like to talk to you. I really won't let you down, let you down, let you down, let you down and down. Scaffer, albumhit Dead or Alive. En straks dus nog meer live nummers in. Dit is al even van Noordin Live. Straks verder met dit programma dus. Kijk, met Bolderman. 4 of 5 dagen geheel verzorgd naar de lichtstad Parijs vanaf €99. Bolderman voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Nieuw jaar, nieuwe look. Nieuwe brillenvergoeding. Bij Specsavers krijgt u nu 2 brillen zonder bijbetaling bij elke ongebruikte brillenvergoeding. Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl en maak snel een afspraak. T-Mobile's te mooie deal voor januari? De Samsung Galaxy S8 met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en de EU vanaf €44 per maand. Tijdelijk met €50 retour. En dat allemaal op het snelste mobiele netwerk van Nederland, volgens de onafhankelijke speedtest van Ookla. Te mooi om te missen, toch? Check alle deals en voorwaarden op t-mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Let op, geld lenen kost geld. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Ontdek de nieuwe Micra, de compacte high-tech auto van Nissan, en laat je verbluffen door de nieuwste technologieën. Zo is de nieuwe Nissan Micra Ace standaard voorzien van navigatie, parkeersensoren en een voordeel tot €2200. Bekijk de Nissan Micra op nissan.nl. Nissan, innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is een optreden hier van Marcel Kaptein. Ja, die kennen we van Ten Sharp. Together met Boelo Klap. Die kennen we van de jazzgroep Klapwerk Treien. Dit en nog volle meer. Asus Nijs mij Dieter Seijns. Op de Oosterdiek ben die krijgt 4 of 5 auto's maar elkaar in botsing kwam. Alle gedachten terug de dichte mist. Er zijn geen mensen verwoenen rekken. Maar terug de onrijding zit er intussen een flinke file op de Oosterdiek in de richting van Den Oever naar Haas. Er is 1 rietstrook beschikbaar. En mensen niet de delrijden, maar dus rekken houden met min zicht.
Karspelen zal regelen dat de inwoners van de gemeente net extra hoog te betalen voor het wetter. Dat zei wethouder Bruning. Karspelen leidt wetterbedrijf Vitens precario-belasting op. Vitens die wordt het terugberekenen onder klanten. Karspelen is er net maar eens. De gemeente praat op het stuit met Vitens. En de wethouder die had er al een vertrouwen in dat er goede afspraken maken we de zullen. Jonken Karspelen is dit extra deel de enigste Friese gemeente die het precario-rechten opleidt. Het hier van Ljouwert, Friesland culturele haatstad gaat Joet echt los op de eerste van de 2 grote Iepringsdagen. Een van de programmapunten van Joet ben de 100 squaalband die het lied van Nienke Laverman zongen, dat speciaal voor de gelegenheid skreun is. Hij is oeren thuis hiet het. Een van de squalen die het mooi dacht is de Mierskip in Boetenpost. Nevendirecteur Reini Kas moest er wel goed oefenen worden op dat lied. Ja, het wie een dreig nummer, ja. Ze hebben goed oefenen. Sommige banden die hebben vanmorgen nog even echt aan de gang geweest. Zelfs juster jong thuis heb je nog een oproep die van probeer je nog eventjes goed even de zang erin te krijgen. Nou, ze doen het fantastisch, echt weer. Ja, hoe klinkt dat dan dat die band zo goed oefenen ha en het klinkt fantastisch? Neem me naar westen aan het best. Zij in Tosken in een naaie tijd. Nou, zo dus band van de Mierskip in Boetenpost. PostNL begint stakom aan met het voorthelje van brievenbussen in Friesland. Nu zijn er nog 833 en dat worden er een dikke 600. En het gebeurt omdat die brievenbussen heel iets minder gebruikt worden. Verslagjouwer Remco de Vries, die hem in de zaak verdiepen had, die had wel een idee waarom. Je kent eigenlijk een beetje zelf betekenen natuurlijk. We mailen meer, we appen meer, we hebben sociale media. Er wordt omraak, maar ook communiceren. En je hebt iets, stuur je een brief. Dat gebeurt volle minder vanzelfs. Het waar dan beloftes broen, maar de zinnen kunnen er ook nog bij komen. Dus je een liedspietje wien en het is een graad of zon. Vannacht dan hebben we kans op frost onder groen. Morgen is het droog, maar eerst zinnen, letter berint de loft en helpt de wien ook nog eens aan. Het wordt morgen zo'n graden. Laat P&O Ferries je meevoeren naar de heuvels van Yorkshire en voel het hoge gas langs je benen glijden. Deel verhalen met de locals in de pub. Bespaar tot 15% op jouw reis naar Groot-Brittannië. Boek tot en met 28 februari en besteed meer tijd om te genieten. P&O Ferries, jouw trip, jouw schip. Voorwaarden van toepassing. Quantum snapt dat je wat extra voordeel kunt gebruiken. Daarom ruimen we op met voordeel tot wel 70% op vloeren, gordijnen, meubelen en woondecoratie. Het is nu of nooit. Ga naar de winkel of naar quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Nu bij Plus, versveiling. Goed eten voor veilingprijzen. Zoals Plus Kies en Mix vers gesneden fruit 2 bakken, 1 plus 1 gratis. Of Plus kabeljauwfilet 260 gram van €5,99, afgeslagen op slechts €2,99. Plus, goed eten, daar houden we van. Ook op plus.nl. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje hier te vieren. Als is mij Boelo Klat, die zit achter de vleugel. Die kennen we van een jazzgroep. En Marcel Kaptein had zijn klompmoor trouwens, de screantjes, maar hij jongt als de beste aansers. Wat dat meisje bij oplevert, dat jij maases mij deze plaat. Time flies by when the night is young. Daylight shines on an undisclosed location. Bloodshot eyes looking for the sun. Paradise delivered and we call it a vacation. You're painting me a dream that I wanna belong in. Over the hills and far away, a million miles from LA, just anywhere away with you. I know we've got to get away, someplace where no one knows our name. We'll find the start to something new. Just take me anywhere. Take me anywhere, anywhere away.
Rita Ora en Anywhere. Ik sta intussen bij de vleugel. En achter de vleugel zit Boelo Klad. En voor de jongmicrofoon zit een man die wel vaker te gast horen, maar die achter de vleugel lekker om. Maar in een hele andere setting namelijk. Namelijk Marcel Kaptein. Hij is van Ten Sharp, vaak hier West, maar ja, akoestische setting. En ik mag er toch goed beginnen. Joert, weer op een screontjes. Ja, dat dacht ik. En waar zijn die van jou gebleven, mijn geweldige... Die van jou, die staan bij mij echt bij de achterdeur. Die draag ik regelmatig. De neus wordt een stukje langer. Heb je... Nee, dat is echt serieus. Oké. Ja, nee, dat is echt zo. Al ik had vandaag even mee moeten nemen. Vind ik zelf nu. Ja, dat idee had ik ook. Maar ik ben een beetje teleurgesteld. Ja, dat is niet boos, maar... Ik kom over het verdriet wel heen. Ja. Hoe is het? Nou goed, lekker. Ja. We hebben de vorige keer dat ik hier was met de Rain Dogs, ben ik Boelo tegengekomen. En ik had al een tijdje het idee om de muziek die ik tot dan toe heb opgenomen, dat is wat orkestraler, filmachtige muziek, om die eens te spelen met of een jazzbezetting. En het is uiteindelijk alleen piano geworden met Boelo. Het was een try-out wat naar veel meer smaakt. Hoe hebben jullie het gehad? Ben je naar hem toe geweest? Of is hij bij jou gekomen? Want er moet toch iets ergens in een oefenhok gebeuren, denk ik, of niet? Ja, we hebben in een oefenhok, dat zo, om heel oneerbiedig te zijn, dat was zijn woning dus, in dit geval. En, Oefenwoning, dat huren we dan. En daar hebben we een beetje gerepeteerd. En toen was er in het kader van een soort cultuurpad de huiskameroptredens. In een 5 of 6-tal woningen kon je dan per half uur rond. En wij waren 1 van die half uurtjes steeds. Dus hebben we in 1 middag een keer of 5 opgetreden. En dat smaakte naar meer. En daar was ook iemand bij die zelf huiskameroptredens organiseert. En die heeft ons naar aanleiding daarvan weer gevraagd. Dus waren we eigenlijk een beetje de pineut. Want zoveel muziek hadden we nog niet in kunnen studeren. Dus we hebben ons uiterste best gedaan om dat alsnog van elkaar te krijgen. Wat zijn bestaande nummers? Nummers van jullie zelf? Of eigen liedjes. Ja. Maar met z'n tweeën ook geschreven? Dat dan weer niet. Want Boelo is echt wat je noemt de pianist. En ik doe tralala. En dat hebben we dan gemixt. Ja, precies. Leuk avontuur. Ja, dat kun je zeggen, ja. Ja, want jij loopt natuurlijk al heel lang mee in de muziek. Je hebt ook alle zijwegen misschien ook wel bewandeld. Gaat er toch een nieuwe deur voor je open, muzikaal? Vind ik wel, want het is iets wat op deze manier eigenlijk niet gedaan wordt. Het zijn volledig gearrangeerde en georchestreerde stukken die we dan terugbrengen tot piano en zang. Back to basic. Zo is het maar net. Ik wil het heel graag live horen. Zullen we het eerste nummer doen? Nee. Oh. Hoe heet het? Wat je niet gaat doen? Cloudy River. Hartstikke mooi. Boelo Klad en Marcel Kaptein. On a dark day afternoon, hungry water cold her name. On the left bank cold the willows hung low. Cloudy river gives and takes. Came at ease in a frozen lake, where her body slowly rose to be seen by the village ghost. Hung low. Love is the poetry
carved into growing trees. Lines on a subway wall, the echo in Edmund Hall. You are everything. You are everything. You are everything to me. Love is the feeling we can't fight. The salty air that flies our kite. You are everything. You are everything to me. Words in the quiet rain against our window pane. Life is the plans we make, while love is the subtle fate. You are everything. You are everything. You are everything to me. It's like the taste of strawberry that never leaves your memory. You are everything to me. You are everything to me. You are everything. You are everything. You are everything. Everything to me. Ah, wauw. Fantastische pianist, Bulloklad. En een geweldige zanger, Marcel Kaptein. Meisje bij hem dus, jong in kwam, maar het is Steve uitverkocht. Wauw, echt kippenvel dit. Ja, mooi hè? Ja. Ik heb het zelf ook. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, lekker. Is het ritmisch ook anders? Of moet je zo'n nummer anders benaderen nu je met zo'n boelo staat op te treden? Ik snap er zelf helemaal niks meer van. Nee, hè? Maar dat maakt het des te spannender eigenlijk. Ja, maar ik zag jullie wel naar elkaar kijken. Zo van, en nou, Dat zal ook wel moeten, want anders dan wordt het 7:30, 8:30 vanavond. En dat moeten we dan weer zien te voorkomen. Ja, prachtig man. Goed, ik zou graag met Bollo praten, maar die had een blessure onder zijn kaak. Dus hij is hier al en hij kan gelukkig spelen. Maar we toch het praten vooral met Marcel Kaptein. Ik wil nog wel een nummer. Welke gaan jullie doen? Nou, het is een better version of myself. Dat is ook weer een eigen stuk. Dat gaat over, zeg maar,
iemand die een programma hier presenteert en altijd Lazarus is. Maar die wil zijn leven beteren. Eindigt het goed? Vandaar, uiteindelijk denk ik het wel, maar ja, het is open einde. Houden we van open einde. Live in orde in. God knows I tried to be a better me. Tried and tried to regain some dignity. For you deserve to live a life of love, yeah. With a better version of myself. Ain't no good, no, keeping up the score for my mistake. Getting more and more and more. My hopes are gathering dust on a shelf. Where's that better version of myself? Well, they say that life is full of excuses. They call me pretty handy when you got to use them. But you know, somewhere I read it's not the talent you got, but the choices you make, or the roads that you take. But I'll cut down on bad habits. But when I do, all kinds of strange things are just happening. Make me forget what I was headed for. That better version of myself. You tell him now. You better tell him. I think it's over here. Feeling is so good. Hold on. Oh, they say that life is full of ambition. Me, I got this special wish. I keep on wishing. I lied. You know I lied. And I got away with it. Oh, but I'm full of regret that I ever did. Can't we just sit down and pretend you're with a better version of myself? Oh, baby, yeah, a better version of myself. Oh, a better version of myself. Yeah, no. Ja, heerlijk. Jongens. Wat mag je vinden hoe is het? Dit spreekt van zich. Jong, dus in kwam Steve uitverkocht. Hoe gaat het vanavond? Is het nog veel improviseren of staat zo'n set voor vanavond al helemaal klaar? Volgens mij hebben we de boel voorbereid, maar dat is natuurlijk altijd even spannend. Het kan alle kanten dus nog op. Dat is waar. Ja. Het is Friesland, dus er kan van alles gebeuren. Ja, maar hier mag ook veel. En het culturele jaar begint bijna, dus... Oké, nou... Een mooi feestje van maken, toch? Hard aan mee. Krijgt dit een vervolg in plaatopnames, nog meer optredens? Of zien jullie wel? Dat hoop ik. Ja.
Want vooralsnog wordt dit het tweede optreden. Ja. En het smaakt sowieso naar veel meer. Dus ja, misschien ook nog wel een plaatje. Je weet maar nooit. Goed, dat is toekomst. Ik laat jullie niet met rust. Kun je nog eentje doen? Kan. Ja? Ja? Welke doen? Heb je nog eentje? Ja. Ik zou zeggen, luister en huiver. Ik voel een hit aankomen. Live in Noorderwind! Right here by my side. Talk, oh, just say nothing. Hey, I don't mind, no, your looks never lie. I was always on the run, oh, finding out just when I was looking for an eye, I was always insecure. Oh, just until I found, you know that words off alone come easy. Never learned to really show the inside of me. Patient, dragging out what I try to hide. Prachtig, zo'n wereldhit en dan op een jazzy manier uitviert hier in de Noorderwind live studio. Marcel Kaptein, Proton Patus, optie mooie klompen, de mooie screanties. Jazeker. Ik vind het blijft het geweldig vinden. Nou ja, maar ik zou zien, ze hebben slijtplekken, maar dan word je draad zo krijgt. Ja, dat dacht ik wel, ja. Dag in dag uit. Ja. Dankjewel, ik vond het heel bijzonder. Ik vond het echt heel mooi, dankjewel. Graag gedaan. Ja, veel plezier in Kwaaiem, jong. En waar weer altijd plaat weer komt, of we optredens, dan vreeg ik ze zeker weer. Boelo Klad, normaal gesproken dus van Kladwerk. Boelo, dankjewel. Graag gedaan. Succes vanavond en see you next time. Alright, tot ziens. Oké, straks gaan we verder met het tweede uur van Noorderwind Live. Projectie op de Aardehouw, Vergees Festival, het eerste weekend van februari, Ierpunt Lan van Taal. Tresor is ik Lan van Taal, maar in dat weekend Ierpen Hoes. Komst ik, lanvantaal.frl. Specsavers Hoormiete 6. Ja, maar bij de aanschaf van een hoortoestel heb je allemaal van die verborgen kosten. Nou, u draagt alleen zorg voor schoonmaak- en onderhoudsproducten en batterijen. Bij Specsavers krijgt u trouwens ook nog 5 jaar gratis garantie, service en nazorg.
Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Marks reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Een extra buffer voor later. Nou, ik ben ondernemer en dat gaat hartstikke goed. Maar ik moet natuurlijk wel vermogen opbouwen voor later. En daar heb ik helemaal geen verstand van. Laat staan tijd voor, dus wilde ik het helemaal uit handen geven. En nu doet Hof Horneman dat voor me. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. De stad zei coupé. Het avontuur zei SUV. Ik zeg Seat Arona. De buurman zei kopen. Een collega zei huren. Ik zeg, waarom niet private leasen? Je rijdt een nieuwe Seat Arona al vanaf €319 per maand met Seat Private Lease. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. De nieuwe Seat Arona. Do your thing. Ontdek hem op seat.nl. Dit weekend doen wij mee aan de Nationale Tuinvogeltelling. Tel een half uur de vogels die je ziet en geniet. Met de duidelijke plaatjes is het heel makkelijk om de vogels te herkennen. Doe je ook mee? Download de app Tuinvogels of kijk op vogelbescherming.nl. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Waterbalgemoed met het NWS Journaal. De overheid, banken en werkgeversorganisaties beginnen een campagne om ondernemers wakker te schudden voor de brexit. Veel bedrijven bereiden zich nog onvoldoende voor op een Brits vertrek uit de EU, zeggen onder meer VNO-NCW en de 3 grootste banken. De gedachte is vaak, het zal wel loslopen. Volgens de Nederlands-Britse Kamer van Koophandel voelen veel bedrijven nu al de gevolgen van het brexitbesluit. De koersdaling van het Britse pond raakt meer dan de helft van de bedrijven en kost omzet. 2 Turkse docenten die bijna 11 maanden in hongerstaking zijn geweest, hebben hun actie beëindigd. Ze waren na de mislukte staatsgreep ontslagen, net als tienduizenden andere Turken. Met de hongerstaking eisten ze dat er naar hun zaak gekeken zou worden. Een speciale commissie heeft dat inmiddels gedaan. Omdat hun verzoek om weer te mogen werken wel is afgewezen, stappen de docenten nu naar de rechter. De 2 leefden al die tijd op water, kruidenthee, suiker en zoutoplossingen en verloren allebei ongeveer de helft van hun lichaamsgewicht. Voor de kust van Jemen zijn zeker 30 Afrikaanse migranten verdronken toen de overvolle boot waarin ze zaten op volle zee kapseisde. Volgens overlevenden sloeg de boot om toen mensensmokkelaars het vuur openden. De handelaren hadden vlak daarvoor extra geld van de passagiers geëist voor de overtocht. Aan boord zaten ongeveer 100 Ethiopiërs en 50 Somaliërs. Het TT-circuit van Assen heeft een positieve beoordeling gekregen van de FIA-racedirecteur. Volgens de organisatie in Assen is dat een belangrijke stap om de Formule 1 terug te krijgen in Nederland. Het circuit moet volgens de directeur nog wel enkele aanpassingen doen om de veiligheid te verbeteren. De kosten daarvoor worden geschat op €2 miljoen. Het weer nog. In de oostelijke helft van het land is het bewolkt. In het westen is er kans op wat zon. Het blijft grotendeels droog en het is vandaag ongeveer 8 graden. Morgen eerst wat zon, later gaat het vanuit het noordwesten regenen. Zondag is het bewolkt met af en toe wat regen en het is dan erg zacht, maximaal 11 graden. Dit was het NWS Journaal. Opruiming! Laatste kans op gigantisch veel korting bij Kruidvat. Nu tot 75% extra kassakorting op alle producten met een gele sticker. Daar moet je snel bij zijn. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Hoe vaak moet u 's nachts naar het toilet? Vaker dan 2 keer? Dan heeft dit vast effect op uw eigen nachtrust en misschien die van uw partner. Bij mannen is de oorzaak van deze plasklachten vaak een goedaardige prostaatvergroting. Dit is meestal niet ernstig, maar wel heel vervelend.
Avogel Prostaforsmet vermindert plasproblemen als gevolg van een prostaatvergroting. Het is op basis van sabal en 100% natuurlijk. Benieuwd of Avogel Prostaforsmet u kan helpen? Doe dan de prostaattest op avogel.nl. Traditioneel kruidengeneesmiddel bij vastgestelde goedaardige prostaatvergroting. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. 25 jaar Sanidroom. En dat vieren we. Ga voor de betere badkamer inclusief vakkundige installatie naar Sanidroom en maak kans op €2500 retour op uw nieuwe badkamer. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nog een volle uur te gaan met Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dus wij praten aan over een leuk blues-rock festival. Dat is over per weekend, maar we maken zo vast even reclame. We willen de Skeffer nog even fantastisch spelen. Jan Kobus Sunninga is hiermee natuurlijk zijn laatste cd. Hij is live optreden en we praten even over die cd. En Dirk Gerik, mij de screanties hoor. Mooi hè? Dat Marcel Kaptein, toch een grote jongen in de muziek. We kennen hem van Ten Shop. Hier met die screanties naar binnen komt hè? Ja, dat weer heel aandoenlijk. Ja, je blikken wel broers joh. Ja, ben ik. Wat wordt bij de backstage vlog? Ja, het is super. We zoals Jerties eigenlijk weer heel erg beetje rumoerig, heel veel mensen hier en daar. En, is die wat de goat of net? Nee. Ja, we horen de gaus ermee. Ja. Goed jongen, we zullen het al je zien. De backstage vloggen ben al je te zien op YouTube of op Facebook natuurlijk. Aas is dus verder bij onderhoren Skeffer in deze studio, maar eerst een plaat. You've got a hold of me, don't even know your power. I stand 100 feet, but I fall when I'm around you. Show me an open door, then you go and slam it on me. I can't take any more. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you told me to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy, mercy on my heart? Would you please have mercy, mercy on my heart? I drive through the night just to be near you, baby. Heart open, testify. Tell me that I'm not crazy. I'm not asking for a lot, just that you're honest with me. And my pride is all I got. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you don't mean to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy on me? I'm a puppet on your string, and even though you got good intentions, I need you to set me free. Would you please have mercy, mercy on my heart? Would you please have mercy, mercy on my heart? Consuming all the air inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life, I would gladly do it twice. Consuming all the air inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life, I would gladly do it twice. Oh, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you don't mean to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy on me?
Shawn Mendes en Mercy. De hele band zit al klaar, Skeffer. Maar Mark Jongerik, meestal zit er achter de drumstel. Mooi drumstel trouwens. Hij is al lang of net? Ja, die heb ik al heel lang. Maar daar ben ik echt heel wies bij. Kijk me voorstellen. Ja, absoluut. Ja. Lekker huffen straks. Maar goed, Safie, ben je nog? Dus ik mag toch even die tijd even pakken. Want er is dan wat bijzonders. Ja, ik net. Maar dat hele mooie meisje wat daar zit, dat is mijn dochter. Dat ken ik net hoor. Die heeft wat verdij. Oh. Dat is een cadeautje. Ja, ze heeft een cadeautje. Was dat bij? Oh, dan komt ze op je oren. Oeh, ze is een beetje verlegen. Ja, een beetje verlegen. Dat is een mooi Skeffer-shirt hoor, trouwens. Ah, sure. Oh, ze had het ook nog achter de ergens. Juist dat? Nou, jammer aan Willem. Hoi, hoe hiest u? Jenny. En bent u een beetje verlegen? Krijg een cadeautje van die. Ja. Ja. Oh, en die voelt heel gauw. Nee, ma'am. Oh. Ja, is toch fantastisch? Ja, geweldig. Smelt. Dead or Alive had ze hem tussen vaak de plaats die hij constant opmorven. Hij zit in de auto altijd op en dan wil ik hem wel wat zachter zetten. Nou, 3000 keer ga ik hem ook wel eens. Maar dan zei ze altijd, loeder papa, hij maakt nog harder. Dus nou ja, de grootste fan dus. Ja, uw grootste fan, absoluut. Ja. Hoe ben je AFAS live? Nou, dat is zo gist. Ja, ja. Je wint hier, die wedstrijd bij ons is, maar je mocht naar de Jippening. Hoe vind je dat? Het wie geweldig. Ja, dat wie echt een ervaring. Ik denk dat we allemaal gewoon, dat bakken ze ons net mee. En we hadden zoveel leuke reacties daarna. En op zo'n podium, bij zoveel mensen erbij, ja, wij hadden echt een fantastisch jongen. Jammer dat ze er net bij weer. Nee, ik zit op een poëzie in Utrecht. Hou maar op. Hey, ik ga lekker zitten achter de drumstel. Dan ga ik even naar de echte Skeffer, hè? Maar een mooie jongen dus. En wat een geweldige start met je album. Ik bedoel, op een gegeven moment maak je plan. Dan is de studio in. Nou, AFAS live, media erbij. Ja, een leuke kind net, toch? Ik denk dat je geen één band is die zo'n vliegende start heeft gehad als wij hier, en zeker hier in Friesland. Maar nee, Willem, het is te gek. En nu door. Ja. Nu door. Ja, het zwarte gat straks, je goed? Nee. Tropbad. Nee, we je hem geen over de Ziggo Dome? Ja. Ja, dat is mooi man. Bint Clifford! Ja. Skeffer live mij. Wat gaan we doen, jongen? Welk nummer? I Wonder. Oké, live in Orwin. If you don't know what you want, can't believe in all the things we have, leave me. If you don't know what to say, but believe that I can, I wonder. What I don't know is what you like. We stop living side by side. I don't know what you will say. Can you understand me now? Please don't hate me until dawn. If I don't get what you are, say it's someone that I know is down. When you call, you wake me up. Feel afraid to say no, no, no. If I don't know what you like, we'll go under by your side. Can't go all the way you say, but you want me to go. Break up today with someone downtown. Don't try to hate me. Don't wonder why you hate me or cry. Face
Ja, fantastisch. Straks nog eens. Skeffer hier live in Noorderwind. Wat een heerlijke band. Aansjes terug ik met Jan Kobus Seuninga. En eerst nog even een aantekend voor een leuk initiatief. En vandaar dat ik al van tevoren neem bij stilstaan. Rocking the Blues, Agen van der Zee. Hoi. Hallo. Dat was wat leuks op zet. Vind ik persoonlijk. Ja, dat vind ik zelf ik wel. Wat is de bedoeling? Ik ben heel trots. Een festival, blues, rock. En het wordt ook ondersteund door alle keer mensen die er dus is, maar daarna is het nog wat doen. Zoals mode, hè. We hebben kleren, we hebben een tattoo shop, we hebben wat instrumenten. Er is een bedrijf wat een mooie oude auto lenen wil, zeg maar. Het is alleen de vraag of we hem terug de vat doorkrijgen in Schaap. Ja, daar maken we even nog aan, want het is zondje februari. We even de zakelijke punten op een rijtje zetten. City Theater in Ljouwert. Het is een festival, maar dan met een dikke plus dus. Inderdaad, die zit er ik op, hè? De plus. Ja, fantastisch. Ja. Het wordt mooi ondersteund. Op deze manier krijgen we een hele mooie crossover van blues en rock, denk ik. En ik denk dat het een hele leuke jongen wordt. Echt een feestje voor mensen die en van blues en van rock houden. Het is wat afwisseling. Als de hele jongen blues is, dan denk ik dat het wel eens wat uit blues best. Dus vandaar dat ik denk van nou... de mix. Ja, precies. De mix. Mijn rock. Nou, van alles komt er, hè? Moldstone. Moldstone, ja. Een geweldige band die dus wel die zit in het hogere segment van de rock. Ja. En die gaan echt naar blues spelen. Ja. Nou, en het is ook net zo dat de bluesbands die geprogrammeerd staan, dat die rock niet spelen. Ja. Dus de echte blues hebben. En dus de blues... Alle van der Werf met de Big Bounce, dat blues in. Ja, maar dat zit er wel wat tussenin. Het drukt ook al bij zeker wat tussenin. Nou, en Vanelli en Moldstone, dat binnen de rockers. Ja. Het goeie nice is dat we die van tevoren nog in de studio hadden. Want Vanelli wil ik al heel graag nog eens een keer in de studio hadden. Dus dit is een mooie onlering. Daarna is nog de Blues Busters en die All-Star Blues Band. Ik vind het een heel leuk initiatief. Dit is gewoon op een Tiziana jongs led op de bank met een whisky betocht of is het op een andere manier begaan? Nou, de drummer van de All-Stars, de Siebe. Siebe kwam bij me, hij zei eigenlijk de beste gepensioneerd, dan maakt wel eens dat waan. Ja. Nou ja, zo hebben we de tocht. Ja, dan best dan een beurt heen dan. Ja, prachtig nou. Zondje februari, nou ik zeg kom even delen om de vooronkondiging te doen. Het begint die jongens om jou wachten. De 5 keer per los of net? Ja, er ben een heel grote kaart verkocht. Ja, de verwachtingen zijn heel positief. Hoe kunnen mensen droomkomen? Wat zei je? Hoe kunnen mensen op een kaart komen? Oh, ze kunnen gewoon bestellen online en ons bij de gebruikelijke voorverkoopadressen. Ja, en we hebben ze wat uitbreid met Sint-Anna. Ja. En in Friendship en in Burger zit ik nog voorverkoopadressen. Goed. En zo eens even op de site van City Theater Skaaf. Rocking the Blues. Ik vind het een leuk initiatief. En we gaan in kwart nog Moldstone en Vanelli hier te gast in datzelfde kader. En gewoon omdat ik het leuke bands ben. En Vanelli moest nog een keer hier op mijn listje. Stiep mijn to-do-listje. Komt dan weer mee? Ja, dan kom ik mee. Dan maak ik een slagwerk van. Dus, ja, mooi. Hartstikke mooi. Goed. Dat is een heel mooi initiatief. Straks gaan we terug met Jan Kobus Seuninga. Maar eerst Clean Bandit. Now you're out in Cabo, hanging with your brother, wishing that I was your bridal, so I could be close to your lips again. I know you didn't call your parents and tell them that we ended, cause you know that they'd be offended. Did you not want to tell them it's the end? And I know we're not supposed to talk, but I'm getting ahead of myself. I get scared when we're not, cause I'm scared you're with somebody else, so I guess that it's gone. And I just keep lying to myself. I can't believe it. I miss you, yeah, I miss you. I miss you, yeah, I miss you. Oh, I do. I miss you, yeah, I miss you. Though trying not to right now. Got them saved in my mind from the bedroom, so that way I can't forget your skin. So I saved all the texts, all of the best over the years, just to remind myself of how good it is. Oh, boss, and I know we're not supposed to talk, but I'm getting ahead of myself. I get scared when we're not, cause I'm scared you're with somebody else, so I guess that it's gone. And I just keep lying to myself. I can't believe it. I miss you, yeah.
of the best over the years, just to remind myself of how good it is. Yeah, I saved all the texts, all from my ex, minus the tears, just to remind myself of how good it is. Oh, it was, 'cause I miss you, yeah, I miss you. I miss you, yeah, I miss you. Oh, I do, I miss you, yeah, I miss you. Though I'm trying not to run home, I can't help it, I just... Clean Bandit. Brengt u bij een intrigerende muzikant. Hij draait al heel lang mee. En dat is mij een heel soort respect. Ooit bekend natuurlijk van onder andere Koperscha, Napelscha, Pigmeat. Met zijn wurgstjeven. En dat vind ik wel heel mooi. Mijn boekjes in horen dat er mij een nieuwe CD uitkomt. Zelfs een potleert erbij kregen. Ook kleurkrijt. Dankjewel. Jan Koperseuninga. Want dat boek even oorkondigen. Fabels met kleurkrijt. Ja, logisch. Dat zit ook in de titel. Dus dat hiek ik wel beter sissen. Het is net alleen een cd, maar een prachtig mooi boekje. Ja, ik had een neiging om gedichten te zeggen. Maar bent zuiver gedichten? Het zijn gedichten. 15 gedichten van Simon Vestdijk. Ja, precies. Ja. Uit één bundel. Uit 1938 kwam die bundel uit. Ja. Is het dien bewerken? Hast je letterlijke gedichten broekt? Letterlijk de gedichten, ja. Gewoon alle gedichten zoals ze waren, staan ze op muziek. Ja. Het is net de eerste keer toen met Simon Vestdijk hebben dorst. Hoe bist u er ooit bij kwam? Hoe bist u met Simon Vestdijk in oorrekking kwam? Wie dat al voor op squallen? Of? Nou, thuis hadden we vroeger altijd heel veel boeken van Vestdijk. Als dichter kon ik hem helemaal niet. We hadden echt een enorme rij. En later ben ik mijn eerste solo-cd, Uiteindelijk voor de Holheid, waren allemaal Nederlandstalige gedichten van in Friesland geboren dichters. En daar zit Simon Vestdijk nu ook bij, die is in Harlingen geboren. Ja. En zodoende kom ik in contact met de familie. Ja. Wel leuk, staat in je Friestalig, noem maar op. Ja, dat zou... Nee, die stem net. Nee, ze zou vandaag zingen, maar ze heet Griep. Oh. Dus, heel... En wie is ze? De vrouw. Ja, wat grappig. Maar ik dacht misschien dat we wel een soort duet. Maar broekst wel eens het Fries net? Nee. Zoals het hetzelfde waren kennen, volop. Nee, laat ik dan niet. Dan krijg je een soort Hans Wiegel effect die ook probeert. Nee, maar dat bedoel ik. Van puur taaltechnisch, daar zei ze van ken die klank Wolf net te pakken krijgen. De vrouw die moet dan wel lachen. Ja. Maar nee, het Leeuwarden is wel. Ja. Maar Fries moet maar niet. Nee. Maar het is wel een oerzetting, hè? Ja, Abe de Vries had vertaald. Ja, die had er prachtig niet in trouwens. Ja, het is heel mooi dan. Ja. Nou, zullen we dat de volgende keer doen? Dat ze mij komt, dat ze net de griep had, helaas. Beter script dus. Ik wil je natuurlijk vragen om een aantal nummers van die cd. Fabels met kleurkrijt. Nou ja, ik kan me hier in de hoorn live te doen. 2 achterlijke hoorn. Welke gist doen? Nummer 1 en nummer 2. Oké. Doe eens de titels uit de holle? Ja, dat zijn de titels. Oh. Romeinse 1 en Romeinse 2. Ja, nee, dat had ik gelijk. Jan Koperseuninga. Oké. Kind was met een lam aan het spelen, een man kwam aan en greep het vast. Het was zo wit als berkenpast, of als het onze op duivenkelen. De man zei bars zo laat op pad, te lang loopt het hier al te blaat. En ik breng het thuis, maar het kind dat had nog geen oogwenk losgelaten. Ze trokken beiden her en der en plukken wol in karrensporen, bewezen dat voor doofmans oren of voor de eerste avondster. Het schreien van het kind vervloog, de man die sterker was verdween met het lam dat hem zo wit bescheen. Zo wit dat nog heel laat omhoog een wolkje zich scheen los te maken van een vervaagde bergenrij waar donkere rotsen zij aan zij zo machteloos in de hemel staken. Dit was een troost op het schapenpad, waar het kind ook laat nog ongehinderd slechts om dat witte licht verminderd met strengen wol te spelen zat.
dank u. Nummer 2. Over een papegaai. De papegaai die bij het raam de maat neemt van zijn gulden staven, door met de bek er langs te schaven, leert een kunstje zonder naam. Een kunstje dat zijn intellect van vroege meesters heeft onthouden. O, zie hem, hoe hij in zijn gouden gevangenisje trekken bekt. Het is wanhopig als het geluk en als de smart zo ondoelmatig. De pronk zie ik ook gelijk het statig zich maskeren van een boevenstuk. En dom volhardend als het geweten dat zo men weet onwetend is. En zelfvoldaan als een gemis dat met zichzelf is volgevreten. Het is de gier die levers vrat, het is Simpson die zich heeft ontlonken. Het is een dorstig kruispil dat een spons met gal heeft opgedronken. Het is kortom de kunst om traag en dodelijk met de bek te ontvangen. De blinkendste der gouden stangen, als men zijn kop te krauwen waagt. Als men zijn kop te krauwen waagt. Twee hele mooie liedjeversjes. Fabels met kleurkrijt. Het is het album bij het gedichtenboekje. De bundel, zal ik zo uitlezen kennen, van Jan Kobus Seuninga. Straks praten we over de presentatie. Die komt er dus nog gewoon. En hier hebben we nog twee fantastische versjes. Together met Skeffer dus. Maar eerst, Skip. Specsavers Hoormiete 1. Een hoortoestel zonder bijbetaling. Dat is te mooi om waar te zijn. Nou, toch is het zo. Uw basisverzekering vergoedt maximaal 75%. En Specsavers vergoedt nu de resterende eigen bijdrage voor een hoortoestel. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Vraag je. Hoe volle vreun hij jou? Nee, Facebook telt net. Nou, de vreun van Omroep Friesland kunnen er altijd wel een paar bijbroeken. Ze binnen wichtig voor de omroep de komende jaren, maar het is echt een gezellige club. Met een skierige excursies en vanzelfs het eigen clublid eigen eer. Nou, was toch ook lid worden? Nou, mail dan naar vreun@omroepfriesland.nl. Of zoek op omroepfriesland.nl/vreun. Ja, go. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Inverkoop, uitverkoop. Alleen deze maand inverkoop-uitverkoop bij Hyundai. Met €1000 extra inruilvoordeel voor je huidige auto en tot €2000 voorraadvoordeel. Taxeer je auto op Hyundai.nl. Ziet u ook zoveel Hyundai's de laatste tijd? Omroep Friesland. Oostemt op dij. Het Frieskenijs bij Omroep Friesland. De vestiging van de kijkshop in Snits die gaat morgen weer iepen voor een executieverkeer. Dat geldt ook voor tientallen andere winkels van de keten, maar die op het Jereveen de kijkshop daar bleef dicht. De weeriepening van de orenwinkels maakt de kans op een oername grutter maatje, zei de curator. De binnenpartijen liet er wel wat in sjuggen. Kijkshop had het faillissement onvregen omdat het mij verlies draait. Stichting FB Oranje Woud neemt een meerderheidsbelang in drukkerij De Vries in Snits. Door de financiële injectie die erbij het, kan De Vries investeren om zo sterker te staan op de merk. Het bedrijf docht in verpakkingen. Stichting FB Oranje Woud had als doel om de werkgelegenheid in het noorden te stimuleren. De stichting docht dat terug heel te stekken in bedrijven die er een bijdrage aan leveren.
Winners van de nationale kampioenschappen reetrieden in I-stadion Tialf op het Heerenveen die krijgen dit weekend recyclede medailles. De gouden, zilveren en bronzen medailles zijn maken van oude mobiele telefoons. Het initiatief daarvoor ontstier aan december. Toen is de reetriedboen begon met het samelen van mobiele telefoons. Maar een speciale techniek ben daar uiteindelijk die medailles van maken. En Acht Karspelen zal regelen dat de inwoners van de gemeente net extra hoeven te betalen voor het wetter. Dat zei wethouder Harjan Bruning. Acht Karspelen laai wetterbedrijf Vitens precario belasting op. En Vitens wil dat terugberekenen aan de klanten. Acht Karspelen is het er net mee eens. De gemeente praat op het stuit met Vitens. En de wethouder had er alle vertrouwen in dat er goede afspraken maken bij de cellen. Nou, het waar. De lucht is beroen. Er zit een beetje wind. Het is een graad of zo. Vannacht dan hebben we kans op frost onder groen. Morgen is het droog, maar eerst zinnen. Letter begint de lucht en helpt de wind aan. Dan wordt het zo'n graden. Snijn nog wat hegere temperaturen, 9 of 10. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Jij ook verhuizen, samenwonen of een kleine opkomst? Allsafe helpt jou ook om slim meer ruimte te creëren. Slim opslaan van je spullen kan al vanaf €1,40 per week. Kijk op allsafe.nl. Voor het beste make-up advies ga je naar Easy Paris Excel. En ook voor de beste acties. Nu 25% korting bij aankoop van 2 make-up producten. Sla nu ook slim op bij allsafe.nl. Geeft ruimte. Voordeeluitjes.nl. Er is lekker tussenuit? Ga dan eerst naar voordeeluitjes.nl. De leukste en voordeligste hotels en vakantieparken. Voordeeluitjes.nl. Niet voor niets, kampioen in arrangementen. Voordeeluitjes.nl. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Boutique Hotel Bonaparte, 3 dagen half pension, €99. Voordeeluitjes.nl. Ontdek de nieuwe Micra, de compacte high-tech auto van Nissan. En laat je verbluffen door de nieuwste technologieën. Zo is de nieuwe Nissan Micra Ace standaard voorzien van navigatie, parkeersensoren en een voordeel tot €2200. Bekijk de Nissan Micra op nissan.nl. Nissan, innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. En we gaan nog even terug naar Noordwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben intussen de tent meer als vol gehad. Let je me even jaren? Excursie, waarvan? Van de RPV. En dat is? Patiëntenvereniging. Och, heden. Ja. En ben je hem zussen of net? Ja, helemaal. Ja, helemaal. Oh, hij heeft altijd gezellig met je beiden? Oh, gezellig. En ben er nog meer zussen of net? Nog één. Nog één? Ja. En die is hier net mee? Nee, die koer je net. Ah, spietig. Nou, leuk om te binnen. Nou, dank u wel. Wij gaan nog een leuke clip. Dan hebben we Jan Kobus Seuningen. Zei je hem dat wat? Nee. Nou, je hoort 14 hem nooit weer. En ik was gauw vast, want eind heb ik nog Scaffers en een redelijk pittig bandje. Hè? Dus er komt nog wat op je moor. Ja? Hartstikke mooi. En Otse op die is, en dat is ik echt mijn dikke vraagteken, Pien Breusma. Ze is muzikante, vrije zinnen, komt Tjewurg uit Haarlem bij. Ze is haastonderwijs naar Zuid-Korea, waar haar broer optreden zal tijdens de Olympische Spelen. En ze had een nieuwe single uit. Wat dat mij ook wat te kruin had, hoop ik dat ze zelf uitleidt. Want ze is onderwijs en ze weet net dat ze op die is. Nou ja, we zullen wel Gert. Hè? Dat is wat dat betreft... Je weet het maar nooit bij dit programma, hè? Nee, dat wou ik zeggen. Ik weet ook nooit waar jij staat, dus ik moet er even te kijken. Maar, wij hadden afgesproken je samen tegen een enkel schoppen, toch? Ja, sorry. Wacht even. Bij ja. Gert en de cameraman. Goed, we draaien eerst muziek. Keep my hands on myself. Pick out dust them off, put them back up on the shelf. Just a little baby girl isn't me. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies till mama
Portugal, The Man. We draaien het in het laatste stukje van Noorderwin live met Jacobus Senninga die in de ijs zit. En ik wil er toch even een stukje uit het prachtig mooie bundeltje van lezen. Een kind was met een lam aan het spelen. Een man kwam aan en greep het vast. Het was zo wit als berkenbast. Of als het dons op een duivenkeel. Mooi hè? Heel mooi. Wat griep hij zo aan, Simon Vestdijk? Is dat uitlezen? Wat? Nee, dat is moeilijk uit te leggen met gedichten. Het is echt een puur gevoel. Dat vind ik mooi. Ja, sommige gedichten uit die bundelen, die snap je meteen wel. Anderen kom je na een paar maanden achter. Hey, dit zou er wel eens mee bedoeld zijn. Maar het heeft hele mooie beelden zitten er gewoon in. Ben je überhaupt protten met poëzie bezig? Maar je bent natuurlijk ook muzikant. En heid en nog volle meer. Maar... Ja, en ik ga ook wel eens naar de wc. Ja. Goed. Nee, maar poëzie wil ik wezen. Ik weet bijvoorbeeld dat zweder meidje dan het is. Maar daar mag wel facetten in. En zeker ook om wat nieuw werk te ontdekken. Liek het mij. Ja, maar dat werkt als net als met muziek. Hè. Dan hoor je weer eens van, hey, dat is ook een leuke dichter. Zoek je daar weer iets van op. En met muziek ook is vroeger ooit Rolling Stones. Rolling Stones. Dan kom je bij Muddy Waters, kom je heel oude blues, Robert Johnson. En nou, zo werkt dat gewoon. Die zoektocht en dat avontuur hartstikke een beetje bij poëzie. Ja, precies. Dat kom je ook allemaal tegen. En dan, ja, leuk man. Snijn, hast een presentatie? Ja. Wat ga je doen? Spelen? Heel goed. In één keer goed, Willem. Knap. Ja, ik iets wet in de hand. In de Kloosterkapel in Sebrandenhoes. Ja, mooie locatie trouwens. Ja, daarom. En ik woon er tegenwoordig vlakbij, dus dat scheelt ook. Ja, de beste ster uit, hè? Ja, voor het eerst. Bevalt dat wat? Ja, met helder weer zie ik de stad nog liggen. Ja, dus ja. Agent Dokkum is met 10 minuten op de fiets, dus dat scheelt ook. Ja, maar toch, Plotteloon, even hoor. Het is nog wel leven. Ja, maar wel mooi uitzicht. 20 minuten naar de stad, dat valt ook wel met, toch? Ja. Valt wat dat dus, de onpassingsprobleem. Maar we gaan het over de CD-presentatie. Ja. Sibrandenhoes. Sibrandenhoes. Ik ga erop treden. Dick Vestdijk, zoon van, die komt ook langs. Die speelt ook op de CD mee, op gitaar en viool. En hij zingt ook een paar. En de vrouw gaat nog zingen, een paar freestyle gedichten. Ja. En dochterlief gaat ook nog een liedje zingen. Het is een hele familiebijeenkomst. Ja, we liggen de Kellyfilm wel of zoiets. Of hier in Friesland had je ook volgens een familie Krol, had je toch niet? Dat zei ze wat. Krol, ja. Nou, maar ik zijn bij de oud-gedienden hier informeren. Maar ik loop die voortbouw. Ik niet, hebben we ooit nog een CD gemaakt met familie Krul. Ja, dat weer we door zo'n scroll. Ja, maar het was een variatie, dachten we toen. Snijden mee dus in Brandenhoes. Hoe laat begint het? 3 uur gaan de deuren open, strak 3:30 begint het. Ja. Prachtige locatie, kom er graag, kijk je hem vertellen. En het post zeker mij fabels en kleurkrijt. Praten we straks nog wel even over verder. Ik wil toch graag met Twan Moes van die jaren. Nou, doen we dat. Welke ga je doen? De nummers welke? Ik begin nummer 8. En die speel ik dan morgen ook bij Spijkers met Koppen. Ja. Dus even oefenen hier. Ja. Radio 12 dat. Ja, en daarna nummer 12. Jacobus Senninga. Ja. Kweken van gedachten dient het fronsend voorhoofd van de eik om het ergste denken te verzachten in zijn veelstemmig koninkrijk. Het is spichtig slechts wat denkt hij, en glad en spiegelend als het riet. Wie woord houdt in mijn prevelerij, vereert mij maar begrijpt mij niet. Wie het woord bewaard had uit mijn ruis, misvormd door het brein van het orakel, verzuimt steeds een of andere schakelen, hoeksteen van het bladerhuis. Zijn ook de goden mij genegen, omdat mijn duizendvoudige tong zich in hun spreuken af laat wegen. 'Twas nimmer helder wat ik zong. Ik ben een geheel, door zeer oneindig. De wind vaart aan, doet mij niet spreken, maar sprakeloos prevelen dat wat heen en ver een rietstengel gaat breken. Wie één klank wil, één stamgeluid, hij wende zich tot het riet beneden, dat door de wind zich laat bereden als een eentonige herdersfluit.
Dank u. Dan nu nummer 12. De wind vertelt, er is een bleke en niet goed wijze oude vrouw, die weinig anders deed dan blauw papier in gaten steken. Zij is een van die stille waters met op de bodem niets dan geld. Zij woont reeds lang alleen 2 katers, heeft zij als lijwacht aangesteld. Met het oog op muizen in de muren, zij weten het zo goed als zij. Het zijn 2 statige figuren, gekleed in bont met streeplivrei. Nu is zij ziek en bijna stervend. Vreemde gebaren maakt zij uit de bedstee waar de dood beërvend. Zij nog wil tellen tot besluit. De katers staren, is het voor hen? Is er nog melk, wat maakt zijn leven? En zij bevoeden niet dat men op zo'n gebaar iets aan moet geven. Dit lijkt in orde, geen gemis van hun natuur. 2 bankbedienden die uit betaling weigeren, ziende dat de termijn verlopen is. Simon Vestdijk vertolkt middels de muziek van Jan Kobus-Seuninga hier live in de studio. Komende snijden ik dus die brande hoes. 3 uur de waren hier daarna eigenlijk het hele album met de hele familie en Dick Vestdijk. Dat werd een muzikaal prachtig feestje, liep het mee. Ja, en ook nog 2 sets. Tweede set kan alle kanten op gaan. Ja, dus ook nog een beetje vrije improvisatie. Maar ja, dus... Net alles dit feest, lijkt het zo stellen. Ja, precies. Dat kan heel feestelijk worden. Ik kan van alles of poortjes doorgaan. Ik speelde gisteravond in de bibliotheek in Burgum en dat was gewoon heel mooi. Dus dan hield het ook bij hele mooie liederen. Maar er kan ook een hoop onzin in de tweede set ontstaan. Hangt van het moment af. Hangt van het moment af. Ja. Nou, dat moment maar misschien toch even ziekje. Want vertel eens mij, helemaal los van de heer Vestdijk. Een heugelijk moment. Ja, hoe moet je het nemen? Een mijlpaal in de familie. Ja. En dat maken we natuurlijk muzikaal even vieren, denk ik, Jan Kobus, of net? Ja, ik kan het proberen, hè? Ja. Want vertel eens. Nou ja, wat zou ik zeggen? Hè? Ik moet even aantekenen. Ja, ik ben er. Mijn dochter van 6 heeft gisteren haar zwemdiploma A gehaald. Nou. Als je dan een muzikant als Jan Kobus-Seuninga in de studio gaat, dan krijgt hij voort een noemerroer. Dames en heren, applaus voor de dochter graag. Ja. En dit is de Grutske-heid. Even hoor. This summer I went swimming, this summer I might have drowned, but I held my breath and I kicked my feet and I moved my arms around, moved my arms around. This summer I swam in the ocean and I swam in a swimming pool. Sold my wounds, chlorine in my eyes, I'm a self-destructive fool, self-destructive fool. This summer I did the backstroke, and you know that that's not all. I did the breaststroke and the butterfly and the old Australian crawl, the old Australian crawl. This summer I swam in a public place and a reservoir to boot. At a letter I was informal, at a form I wore my suit, wore my swimming suit. This summer I did swan dives and jackknives for you all. And once when you weren't looking well, I did a cannonball,
did a cannonball. This summer I went swimming, this summer I might have drowned. But I held my breath and I kicked my feet and I moved my arms around. Moved my arms around. Jacobus Senega viert muzikaal het gezinsfeestje met diploma A. Wie loopt net? Ja, diploma A. Ja. Maar we hebben met het hele gezin besloten dat ze doorgaat voor B, hoor. Ja, goed zo. Snijder nogmaals, ben er nog gaan voor? Er is geen voorverkoop, dus... gewoon maar heen gaan dus. Ja, we proppen wel door. Ja, Sibranderhoes, prachtige locatie. Wordt een mooi concertweek nou al met geweldige muzikanten. En dan hebben we het over Jan Kobus-Seuninga en natuurlijk de cd die dan presenteerd wordt. Vanaf 3 uur dwaren hiepen. En wat mij betreft tot de volgende keer, jongen. Dankjewel. Tot de volgende ronde. Ja. Zie je. En morgen Radio 2 dus? Ja, en ook bij Culturele Hoofdstad doe ik ook nog iets. Al je via Facebook en op andere manieren wat voor je. Dankjewel, Jan Kobus. Goed zo. Skeffer, de band, keert zijn stadion kleersteen. Dat is een opdracht, jongens. Ja, doe maar alvast. Ja. En intussen is, en ik ben blij dat ze correct op tijd is, Pien Breelsma Bandkamp. Pien, hoe is het met jij? Ja, best Willem. Ja? Krijg op tiert, hè? Ja, dit is haren en snaren. Ja, dat is altijd zien dat dan een breg hier op giet en ongelukken en maak het redden. In je voordeel, ik weet precies best hoe het hart, want het zal leven hij ik ongeveer. Het is altijd, kom ik wel op dit. Dus kijk op dit. We laten even een stukje hier, want die nieuwe single is uit. Dit is hem. Mijn mooie titel trouwens, Luck and Love. Het verhaal, Asus, maar we laten eerst even om in de sfeer te komen, een stukje hier. It's a fever that hits me when it gets cold outside. Takes over my heart and my mind starts to roll around like a tumbling dice. But your love gives me the strength to go. I got a feeling that can win. I could reach everything now and overcome all doubt. I got a feeling that can win. I could reach everything now with a little luck and love. Pien, ik ken die echt verzekering die plaat in bij de collega's plucht. Ja. Dus hij wordt regelmatig, ik nog eens zien heel draait. Maar ja, dit is een Haags programma. En we hadden het kwart. Maar we willen even een stukje hier van die nieuwe single. Hoe ziet daar staan kan? Want ik heb beats, ik heb elektronica aan protten. Doe dat zelf als daar een vaste producer voor? Nou, ik begin altijd zelf en ik werk hier nou mooi een producer die is van kraak en smaak. Die komt een beetje uit de disco. Nou, dat is misschien ook wel wat waarom. En ik ben zelf ook heel erg fan van de jaren 80, van Madonna, Duran Duran. Dat luister ik een heel soort. Dus dat is misschien ik wel wat in waarom. En ja, het nummer is heel kwad zijn ontstaan. Ik wie er dus mee bezig. En toen gingen we langzaam on richting de Olympische Spelen. En wie het nog lang net zeker dat mijn broer erin zou gaan. Daan. Ja, Daan. En, maar langzaam wordt het toch zeker. En hier ik zoiets van ja, daar wil ik toch iets met wan. En dat nummer lag er al. Dus ik dacht, nou ging ik het uitbrengen. En Luck and Love, hoe is dat Daan, die broer? Ja, de hoort van die broer natuurlijk. Maar Tuurlijk. Gaat het hoor of is het meer de liefde voor de sport die hij dan had? Nee, het giet er ik wel heel erg om. En dat is in de muziek net oors. Je hebt gewoon wat geluk nodig. Ja. Maar ik echt de meesten om je heen nodig. Die zei van gewoon trok in, het komt wel goed. Want zeker in de topsport, ja, hij valt ik wel. Als ik bedoel, shorttrack is natuurlijk een hele aparte sport. Het is een hele gekke sport. Het is met details. Er moest echt een hele protocol maken. De dij mij. Ja, klopt. En er kan altijd van alles gebeuren. Dus ja, dat is, er is nooit iets gegarandeerd. En ja, dat is in de muziek natuurlijk. Ik zei je doet ontzettend je best. En dan hoop je dat alles een keer op zijn plak valt. En dat kan je alleen maar dwaan omdat je de meesten om je heen hebt, familie en je vrienden. En ja, dat hebben wij. Ik steun hem heel erg en hij steunt mij. Ik weer in de muziek. En dat zwaart voor een mooie boon. Ja, kun je me voorstellen. En waarom naar die muziek? Want ooit sties je mijn gitaar lekker akoestisch te doen. Toch als op een gegeven moment de omslag maken naar het meer elektronische. Is dat kwam vanwege die vallen heeft van de jaren 80 of weer de oorleiding west? Nou ja, ik vind, ja, ik wie altijd wel een beetje op de serieuze tour, maar en dat vind ik nog steeds heel leuk. Maar ik heb zoiets van, ik wil eigenlijk gewoon nou een periode hier echt popmuziek maakt zie en ja, gewoon inderdaad maar producties en ja, maar een band of als DJ doe ik nou ik wil af en toe wat dingen. Dus Tour. ja, dus dat vind ik een hele leuke combinatie. En
Ik heb zoiets van, ik ben even klaar met het zwierdere. Ik wil gewoon lekker knallen en een beetje die disco kant op gaan. En dan zullen we later wel weer... ja. Okay, we laten nog even een heel iets stukje hier. Is dit weer een voorbode van meer oren noemers of eerst dit maar even? Nee, dit is wel echt de voorbode voor het album. Ik heb nog nooit een plaats gekreund, dat ging nou dwan. Daar ging ik echt de titel wel even voor nemen. En dan als die... is geen idee wanneer die oude is. Misschien hoe een jaar, 2 jaar, ik weet het net. Maar ik wil gewoon hele goede popfestjes mooi zien. En dan een album uitbrengen. Nou, dat dorst ik al trouwens. Ja? Dus die is de laatste dienst. We draaien graag bij de omroep trouwens. Klink ik fantastisch. Maar eerst... wanneer gist het vliegtuig? Wanneer gist richting Broer? De gist naar Zuid-Korea, hè? Ja, klopt. 6 februari. Het is daar -18. Dus als mensen nog tips hebben voor wat ik daarom met wan. Want ik ben echt een koukleum, dus dat wordt wat. Maar is net te helpen, Big Bang. Nee. Klaar die goed doen. Ja, inderdaad. Nee, ja, en dan geven we ervoor. Ja, het is natuurlijk super spannend. En altijd als ik daar ben, dan hoor ik het net meer. Want ja, de halve finale is eigenlijk al een finale bij de relay, wat ze met het wan. Yeah. Maar ja, misschien is dat wel maar voor jou vriezen. Dus ik zou met sowieso mooi. Want als ze wat winnen, dan hebben we natuurlijk... Ik wil even Fries volkslied doen. Ik absoluut met die. In het Holland Heinekenhuis. Dat druk ik er gewoon terug. Dus we shut wel. Het is super spannend. En hoe 2 weken ging ik erheen. En dan 3 weken is het een groot circus. Yeah. En dan hopen we op het beste. Daarna hoop ik die weer te mailen en dan komt je met de band, een keer spelen. Ja. Maar dan komt al je naar Zuid-Korea. 4 dagen, wens je dan even, ik namens u al een heel soort succes. Ja, komt goed. Dat Fries volkslied materiaal komen, hè? Ja, natuurlijk, vind ik wel. Ja. We laten een licht stukje negeren. Dit is de nieuwe single en ik beloof die echt, we zullen wat uitgebreider draaien op deze stuurder. Luck and Love. Dankjewel Pien, dat is het weer. En krijg op tijd. Yes, inderdaad. Hartstikke mooi, dankjewel. Fries product, dat klinkt fantastisch. Pien Breelsma, dus Friazin, het Wennertjeburg in Haarlem trouwens. En begin van februari is onderwijs naar dat prachtige Zuid-Korea. Om waar wit, daar wel gouden medailles voor de Friesen mee te krijgen. Goud, misschien ook wel voor Skeffer. In ieder geval had ze een beste start met het album. Eén ding ben ik nog vergeten, stel de rest van de band nog even voor. We hadden bij de dames al even in. We hadden Skeffer en Mark Jongerik. Maar waar ben je mee, Joert? Marco! En daar verderop nog, daar ergens? Johan! Oh, ja, hoi Johan! Nee, Johan Hovinga. Mooi. Hovinga en Nico Meijer. Nou, mooi dan direct bij weer. Ja, ik ben er een ramp in, daar vreeg ik altijd. Nee. Ik zit al vast in de Harkens Joggers, dit weer Noorden weer live. Het laatste akkoord is echt voor hem. Hoe heet het nummer? Dead or Alive. Dakar, Skeffer, live in Noorden! It's getting harder every day, and our feelings fade away. I wanna keep you, please stay dead or alive. Well, for years I've been traveling to every corner of my mind. Can I help, yes, to help you to be mine, to be mine. It's getting harder my way when our feelings die away. I wanna keep you to stay dead or alive. Well, for years I've been traveling to every corner of my mind. Can I help? Yes, to help you to be mine, to be mine. It's getting harder every day when our feelings melt away. I really don't need you to stay dead or alive. Yeah. Well, for years I've been traveling to every corner of my mind. Can I help? Yes, to help you to be mine, to be mine.
It's getting harder each day, and you will annoy me this way. I don't wanna see you that day, dead or alive. Yeah, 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 yeah. It's getting harder this way. Yeah, yeah, yeah. Oh, it's getting harder. It's getting harder. Dead or alive. Nu bij Plus, versveiling. Goed eten voor veilingprijzen. Zoals Plus kies en mix vers gesneden fruit 2 bakken, 1 plus 1 gratis. Of Plus kabeljauwfilet 260 gram van €5,99, afgeslagen op slechts €2,99. Plus, goed eten, daar houden we van. Ook op plus.nl. Specsavers Hoormiete 6. Ja, maar bij de aanschaf van een hoortoestel heb je allemaal van die verborgen kosten. Nou, u draagt alleen zorg voor schoonmaak- en onderhoudsproducten en batterijen. Bij Specsavers krijgt u trouwens ook nog 5 jaar gratis garantie, service en nazorg. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. De ongezouten waarheid. We krijgen allemaal te veel zout binnen. Maar dat heb je niet door. Want het zit verstopt in alledaagse producten. Rookworst, mosterd, kant-en-klare pastasaus. Te veel zout kan je nieren onherstelbaar beschadigen. Dus, wie van zijn nieren houdt, eet minder zout. Wat weet jij over zout? Doe de zoutquiz op zoutquiz.nl. Nierstichting. Leven gaat voor. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Dit weekend doen wij mee aan de Nationale Tuinvogeltelling. Tel een half uur de vogels die je ziet en geniet. Met de duidelijke plaatjes is het heel makkelijk om de vogels te herkennen. Doe je ook mee? Download de app Tuinvogels of kijk op vogelbescherming.nl. Wilt u sms'en met uw kleinkind? WhatsAppen of Snapchatten? Foto's maken en video's bewerken of liever video's maken en foto's bewerken? Facebooken, faceswappen, facetimen, kokorellen met uw tablet, winkelen met uw laptop? Op vakantie met de e-reader, parkeren met uw smartphone? Of gewoon veilig uw computer updaten? Het leven wordt een stuk leuker als u een beetje digitaal fit bent. En SeniorWeb helpt u daar graag bij. Kijk op seniorweb.nl. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dit is Ewout de Jong met het NOS-journaal. Het schadeprotocol voor de afhandeling van de aardbevingsschade in Groningen is zo goed als af, zegt minister Wiebes van Economische Zaken. Er zijn nog een paar technische losse eindjes waarover dit weekend verder wordt gesproken. Wiebes denkt dat hij de afspraken over de schadeafhandeling komende week af kan ronden, al moet er nog wel overleg worden gevoerd met regionale bestuurders in het bevingsgebied. Als de afspraken op papier staan, kan er volgens de minister een nette organisatie worden opgezet waar gedupeerde claims kunnen indienen. 50 van de 65 kijkshopwinkels zijn vanaf morgen weer even open voor een executieverkoop. De opbrengst wordt gebruikt om de schuld van de winkelketen af te betalen. Hoe lang de winkels weer open gaan is niet duidelijk. Dinsdag vroeg de kijkshop faillissement aan. Ongeveer 400 werknemers komen op straat te staan. Ook op het hoofdkantoor van de kijkshop worden de werkzaamheden tijdelijk hervat. De Amerikaanse president Trump heeft opgeroepen tot wereldwijde samenwerking, onder meer in de strijd tegen terrorisme en tegen zogenoemde schurkenstaten. Op de slotbijeenkomst van het World Economic Forum in Davos in Zwitserland zei hij dat zo iedereen een welvarende en zonnige toekomst tegemoet kan zien. Trump zei verder dat zijn bekende uitspraak Amerika eerst niet betekent Amerika alleen. En 6 mannelijke presentatoren van de BBC hebben om een lager salaris gevraagd vanwege de rel over een vrouwelijke collega die vindt dat ze te weinig krijgt. Het gaat om onder andere Jeremy Vine die de populaire quiz Eggheads presenteert. De rel ontstond nadat de BBC-correspondente Carrie Gracie in China zei dat ze haar post zou opgeven omdat ze minder betaald krijgt dan haar mannelijke collega's. Gracie keert nu terug naar de BBC-nieuwsredactie in Londen. Het weer, vanavond kans op nevel en mist. Vannacht dichte mist bij minima tussen 2 en 5 graden. Morgenochtend eerst grijs, later zon en in de namiddag en avond vanuit het noordwesten regen en wat meer wind. Het wordt een graad of 7. Dit was het NOS-journaal. We hebben lang op wacht moeten, maar nou gaan we dan toch echt los. Maar de culturele haatstert in Wijsterwijs hebben we dadelijk vanzelfs wietwaardig bij stil.
Het is deze week niet zomaar Lidl. Het is Super Lidl! Met superveel aanbiedingen. Zoals voordeelpak keukenpapier. 8 rollen voor maar €2,99. Of voordeelzak gedroogde cranberries. 250 gram voor maar €1,39. Super! Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Hoe vaak moet u 's nachts naar het toilet? Vaker dan 2 keer? Dan heeft dit vast effect op uw eigen nachtrust en misschien die van uw partner. Bij mannen is de oorzaak van deze plasklachten vaak een goedaardige prostaatvergroting. Dit is meestal niet ernstig, maar wel heel vervelend. Avogel Prostaforsmet vermindert plasproblemen als gevolg van een prostaatvergroting. Het is op basis van sabal en 100% natuurlijk. Benieuwd of Avogel Prostaforsmet u kan helpen? Doe dan de prostaattest op avogel.nl. Traditioneel kruidengeneesmiddel bij vastgestelde goedaardige prostaatvergroting. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Super Lidl, met verse Italiaanse pasta's. 450 gram voor maar €2,79. Diergaarde Blijdorp? Ja, met Joke van de Zonnebloem. Kunnen wij vanmiddag jullie tijgers lenen? Dan gaan we even langs bij Annie in Schiedam. Die heeft ze al zo lang niet gezien. Sorry? Annie wil graag naar de dierentuin. En dat wordt lastig met haar fysieke beperking. Maar als de tijgers niet naar Annie komen, gaan wij met Annie naar de tijgers. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. Super Lidl, met verse bokgroenten. 400 gram voor maar €1,29. Wijstra op Waai. Erik Enema. Hele goedemiddag en welkom bij Wijstrap bij de lijsten van deze werkweeken. De Siswiese succes heeft vele vaders. Ik heb er eigenlijk net een Friese variant ervan. Maar we zullen er eens wel over hebben in Wijstrap bij. Want waar het er al eens voor zwaarder dat Ljouwert, Friesland, een culturele haatstad worden is. Dat is een antwoord op nog volle meer prangende vragen. Maar eerst, het waren in het kwart. Hier is Piet Paulusma. Ja, het rond hier bij mij in Haas en op meerdere plekken in uw provincie. En dat is samen ontstaan. En dat zal de komende uren wel wat oors worden. De komende uren, Joen en vannacht droeg waar. Het zal vannacht ik opklaren. We gaan gewoon eens op mist en dichte mist. Maar schalking van het verkeer. Maar ik de temperatuur gaat waarom naar 2 graden. Betekent in opklaringsgebieden veroost aan de groen. En dat betekent dat het op plekken wel eens geleid worden kan. Nou, dan beginnen we meneer ik mee. En morgen is het droeg, zat het nou lieket. Moet Joen met rein, maar meer over het waar, over de hele uren. Het programma om uit thuis te komen. Van Fjouwer en Onzeiten, Wijstra op Waai. Wijstra op Waai. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone
someone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Nou, dat weet ik wel een beetje. Een perfect duet, wie dat, van Ed Sheeran en Beyoncé. Wijstra op Wij. Daar kan je maar thuiskomen. Wijstra op Wij. Dat wat in 2006 begon als idee, wordt joen werkelijkheid. Ja, het Friesland 2018 culturele haatzetten belooft vanzelfs een grut feest te worden. Er wordt joen lieds begon, maar oerel in de provincie meestal niet verhalen vertellen. Dus verslagjouwer René Koster die vertelt er aanstonds meer oer. En dan is morgen vanzelfs de gutte opening op de Treije Gutteplein van Ljouwert. Verslagjouwer Haaien Bootsma die zocht voor u maar de man die het verantwoordelijk is voor de veiligers. Morgen was de corona. Had je nog trolley struinen op een dag is een dag echt vooral je dan de echte opening. Ja, Joen is vanzelf, ik kan heel pad van opening. Kun je wel een beetje vernemen dat het wat broest. Ja, enorm. Ik ben nu net op Zeiland bijvoorbeeld weer geweest. En opeens hoor je keihard de koren zingen, want ze zijn nu de geluidsinstallatie aan het testen. En dat moet natuurlijk allemaal, omdat we het allemaal zelf in de stad goed willen horen. Maar ook de NPO zendt het natuurlijk rechtstreeks uit zaterdagavond. Ja, dat is echt niet minutenwerk, maar secondenwerk. En dan voel je, ja, en je voelt dat alle mensen die eromheen lopen, winkelend publiek, winkeliers zelf. Ik was net nog in een winkel. Iedereen is zo blij van jongens, wat leuk, het gaat nou eindelijk los. En men ziet ook, de stad is nu opeens aangekleed, overal extra vlaggen. En dat doen allemaal de mensen zelf, hè. We hebben geen bureaus ingehuurd om dat te doen. Het zijn gewoon andere mensen zelf die zeggen, ik wil ook wat doen. Ja, en dat was natuurlijk de bedoeling, dat we samen een feestje bouwen. Het is heel populair te zien en er hing het een hele positieve vibe in Ljouwert. Ja, en mensen zien natuurlijk ook al die berichten langskomen. Nu staan we weer in een Italiaanse krant als de topontmoeting, het topbezoek van dit jaar. Denk over je toekomst, noemen ze zo. En dan ga dus naar Friesland. En dan hebben ze een hele Italiaanse tekst die ik niet volg, maar er staat het woord Minskip in een Italiaanse krant. Nou ja, en in Duitsland staan we in 400 media. En in Duitsland zeggen ze allemaal, dit is wel Klein Amsterdam, want jullie hebben mooie grachten, allemaal voorzieningen, maar niet zo druk. Nou ja, en zo kan ik nog even doorgaan. Argentinië, Engelse kranten, Belgische kranten. Ja, en we zien dus nu ook er komen tientallen journalisten uit het buitenland. Alle kranten, Volkskrant, NRC, Trouw, allemaal 3-4 pagina's, gisteren en vandaag. Ik hou maar op, anders is de uitzending vol. We hadden het even over de dag van Jood, de dag van morgen. Er gebeurt zelfs van alles om de stad heen. Wat doe je op het moment van de veiligheid? Nou, natuurlijk heel veel. Sowieso is al snel besloten, we gaan de binnenstad autovrij maken. Want hier moeten de mensen rond kunnen lopen, fietsen. Want de hele stad door zijn overal in de binnenstad zijn al voorstellingen.
Dus die wil je niet verstoren met auto's. Bovendien is het natuurlijk vanwege de veiligheid. Soms moet je een fietsstalling afsluiten omdat daarnaast het grote optreden is en de koning langskomt. Ja, dan kan jij niet met je fiets naar binnen en buiten. Maar mensen snappen het allemaal. Er zijn dus ook allemaal extra fietsenstallingen aan de rand van de binnenstad. Je kunt parkeren bijvoorbeeld bij WTC. Arriva zet extra bussen in. Dus het is allemaal vooralsnog tip-top geregeld. Maar het is net zo dat je hem de oorlog vrachtwagen steen haar die liet zijn steegjes afsluiten, liekers bij de Passion in het geval weer. Nee, dat hoeft niet. We hebben natuurlijk wel hier en daar extra veiligheidsmaatregelen genomen. Net als toen gaat er bijvoorbeeld... als binnenstad wel autovrij is, dan kunnen er ook geen foute auto's staan. Hè? Dus voor een deel is dat al voorzorg. Maar zo zijn de voorzieningen afgestemd met landelijke diensten die daar ook over gaan. Dus dat is allemaal helemaal goed geregeld. Maar, wat is heel duidelijk, als je naar jou komen, Sint-Joen? Iedereen kan gewoon komen. Ik denk dat de ruimte zat is in de stad. Want als het ene plein vol is, hebben we er nog 2. Dus er is overal wat te beleven. Live. En dan bij de wagen ook nog op het grote scherm. Dus niemand hoeft te denken, ik blijf thuis. Al geldt natuurlijk ook dat je thuis ook goed kan zien. Ja, saai zo thuis. Net sneu. En iedereen moet komen, dan kunnen we beginnen. Omroep Friesland. Van Fjouwer Onzeiten. Wijstra op Waai. Het programma om uit thuis te komen. Wijstra op Waai. What would it be and would you call it to his face? If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? And yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus trying to make his way home. If God had a face, what would it look like and would you want to see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets. And yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus trying to make his way home. Trying to make his way home. Back up to heaven all alone. Nobody calling on the phone except for